Beste lijsttrekkers, beste mensen hier en vooral de kijkers thuis, hartelijk welkom hier bij het verkiezingsdebat in de raadzaal van de gemeente Dongeredeel. Op 19 maart, beste mensen, valt er echt wat te kiezen. Nog nooit in de geschiedenis was een gemeenteraadsverkiezing zo belangrijk als dit jaar. Decentralisatie, ofwel nieuwe taken die op de gemeente afkomen en die de burger, u en ik, rechtstreeks raken, die geven dat het gemeentebestuur nog dichter bij de mensen komt. Opvallend daarentegen is dat de opkomstprognose, niet voor Dongeredeel, maar voor het hele land, nog nooit zo laag wordt ingeschat. Nog geen 50% gaat naar de stembus, zegt men. Het democratisch recht van stemmen spreekt de mensen kennelijk niet meer of minder aan. Of, en daar gaan we vanavond ook over hebben, is de afstand tussen politiek en de burger nog altijd te groot. Hoor je niet te vaak dat negativisme, verkiezingen, het jouwt neer. Wat ze joer beloven, weer ze morgen even in. Vanavond is het aan de lijsttrekkers hier om dat negativisme om te buigen. Het is aan hen, niet aan mij, om de kiezers duidelijk te maken dat volgende week de gang naar de stembus zeker van invloed is. Tijdens de verkiezingscampagnes voeren veel lijsttrekkers aan wat zij de afgelopen 4 jaar wel niet hebben bereikt. Begrijpelijk. Het zal ook misschien vanavond wel ergens te beluisteren vallen. Maar ik wil vragen naar de toekomst. Wat willen de partijen voor de komende 4 jaar? En tenslotte, misschien wel heel belangrijk, een oud-hoofdredacteur hield ons journalisten altijd voor: in de beheining laat je hem krijgt. En ik hoop dat dat Joen ook het geval is. Ja, we gaan beginnen, mensen, en we gaan aan de rechterkant beginnen met de heer Braaksma, en die mag in 3 minuten het verhaal van zijn partij, de belangrijkste punten, voor het voetlicht brengen. Ja? Oké. Ik ben Pieter Braaksma, fractievoorzitter van Algemeen Belang Dongeredeel. Ik woon in Leursus, had 30 jaar ballenboer West en ben nu de eigenaar van 2 leuke winkels. Ben trouwd, zoals ik al zei, ik nog plezierig en 2 hartstikke mooie ben. Sinds 8 jaar in de politiek, 6 jaar ongeveer fractievoorzitter en dit doen we met Prodde Nieuws. Waar stond Algemeen Belang Dongeredeel voor? Ik kan zeggen, zat Willem de Boer zo achteruit. Ik denk dat we de laatste periode al heel bord op het romslijn hadden. Het vrije parkeren hebben we eindelijk gelukkig de trok gekregen. Al wist dan ik nog een proef, maar het zal voor u een speerpunt wezen om ik de komende periode mooi door de partijen dat hoop ik weer in stand te houden. De projecten zo vol mogelijk regionaal aanbesteden. Natuurlijk net ten koste van elke prijs, maar waar het kan, grotere projecten opknippen zodat de burgerlijke niet tenminste een beetje in de regio blijft. Sportaccommodatie. We hebben de tijd gekozen voor het opknappen van de trimmer. We gaan nu besluiten, daar ben we op waar we omgaan. Want we zeggen maar al geen harde troep opknappen, wat een beetje kan. En we kunnen mogelijk eens weer en de centen vinden, want zij is natuurlijk de centen, maar er wel werden. Dan ben wij van nijbouw. Daardoor kunnen we dat gebied waar de nu de trimmer staat, op een economische manier hopelijk voor de recreatie ontwikkelen. En dan daarop aansluitend de vrije snij. En daar wonen wij wel eigenlijk voor gehad dat er de museums sowieso even binnen, maar ook dat de toerist, maar vooral ook onze eigen inwoners van de omgeving, dat die snijs ook de plek in Dokkum. Zodat ze daar wat recreëren kunnen. Verder natuurlijk het behoud van de leefbaars. Het is net zo, wat ik nu zeg, ik pik er even een paar punten uit, het is net zo dat we op een rest aan het zien zijn. Natuurlijk willen wij proberen de nog leefbaars... 1 minuut. Oh, die had ik verder net meer nodig. Maar de leefbaarheid iets op het dorp in stand te houden, een beetje skin, maar wel met meer vrijwilligerswerk misschien. En nou, zal ik zeggen, de cultuur, Bonifacius en weer waar vrij voor. En dat wil ik het maar beletten. Dan ben ik tenminste binnen de minuut. Bedankt. Aan jou het woord.
Dankjewel, Willem. Nou, ik blijf zitten, want het is voor mij een beetje handiger. Mijn naam is Kootje Klinkenberg. Ik ben lijsttrekker van de Partij van de Arbeid. Ik ben 8 jaar raadslid, waarvan de laatste periode fractievoorzitter. Ik ben al heel jong geïnteresseerd geweest en geworden voor de politiek, vanaf mijn 14e. Maar sinds 2003 ben ik lid van de Partij van de Arbeid. En waarom? Principes als gelijke kansen en eerlijk delen, zowel op wereldniveau als in mijn eigen omgeving, vind ik heel belangrijk. En daarom heb ik mij met overtuiging daar bij de Partij van de Arbeid aangemeld. Even over de laatste raadsperiode, toch even terugkijken, als het mag. Voor de redding van de Sionsberg stond de Partij van de Arbeid helemaal alleen in de optie Loek Winter. Terwijl hij, Loek Winter, 2011 behoud en uitbreiding van de Sionsberg gegarandeerd heeft. Dus een gemiste kans om 200 banen Sionsberg te redden. 2, ook een optie van mijn kant. De Partij van de Arbeid heeft onze gemeente voor een miljoenstrop behoed bij het conflict tussen de gemeente en de verhuurder van Theater Doc 18. Na de uitspraak van de rechter heeft de huidige wethouder, mevrouw De Graaf, dit zeer voortvarend opgepakt en verder uitgewerkt. Wat de toekomst betreft, de Partij van de Arbeid garandeert optimale zorg op maat voor iedere inwoner. De wijkzuster komt wat ons betreft weer terug in het hart van de samenleving, ook in de dorpen. De dorpen zijn gebaat bij goed onderwijs, huurwoningen, ook voor de middeninkomens. Terugkeer van het dorpenfonds staan wij voor en lokale bedrijvigheid en goede bereikbaarheid ook digitaal. Verder willen wij pas op de plaats voor wat betreft de grote projecten, geen grond aankopen door de gemeente en geen grote windturbines, ook wel mega-windmolens genoemd. Een onkostenvergoeding voor vrijwilligers die een bijstandsuitkering genieten. Nog 1 minuut. En vooral maximale gemeentelijke inzet van NEF-medewerkers. Natuurlijk staan wij voor het behoud van bestaande voorzieningen voor lage inkomens, zoals de bijzondere bijstand, kwijtschelding van de gemeentelijke belastingen, de AVO-Friso en de Lauwersregeling. Monovergisters op locatie bij de boer, prima. Grote biovergisters op een industrieterrein. En de herindeling is een must. Dank u wel. Mooi, bedankt. Rijn, aan jou de eer. Ik zei toen ik begon, het oude spul komt weer waarom. Ik heb hem nog meegemaakt in de Raad van Achtkarspelen. Dus ik ken hem nog. En ik zei, nou, ze kent toch net zonder u Rijn. Ze zijn net uit de roeien, hè, die oude. Nee, jongen. Nee. Nou, veel succes. Onkruid vergeet net, ze kunnen we terug in, maar goed, als de jongeren druk hebben, en heb ik alle begrip voor, dan moeten de ouderen die moeten optreden, die moeten hun verantwoordelijkheid nemen. Nou, zo weet ik in mijn situatie. Ik heb wat ondervinding als fractievoorzitter, als voorzitter van de kiesvereniging, als rietslid, als steertelid en als bestuurslid van het wetenschap. Ik vind, we hebben ons jeft gekregen van onze hemelsgeheid om daar als goede rentmeesters gebruik van te maken. Waar ben ik? Ik heb een leuke vrouw, ik ben 47 jaar getrouwd. Ik heb 2 benen en 3 bijensbenen. Ik ben mediator in mijn vrije tijd en ik ben nog wat bestuurder van onderscheiden organisaties. Maar goed, daar gaat het nou niet over. Het gaat over het democratische barn van de verkiezingen. Ik vind het geweldig dat wij het voorrecht hebben om te kiezen. In India ben ik verkiezingen houden, daar gaan de meesten die maken er een feest van. Leven er in door dat elke een feest van maatje. Kom alle hier vooral stemmen. En ja, wat mij betreft stemt de ChristenUnie. Wat wil die ChristenUnie toch? Nou, de ChristenUnie is een christelijk-sociale politieke partij. Wij gaan voor de werkgelegenheid van jongen en oud en ook van de mensen met een arbeidsbehinding. Daar hebben wij een zwak hart voor. We zijn ook mensen die toch het vrijwilligerswerk een warm hart die binnen. We hebben juist de BB West op een plek, nou geweldig, van meervoudige handicapten nog ten willen in Wetselaar. Nou, we hebben die zwaar hebben des jongen en ja, dat moet eerlijk zeggen, dat is justerbaarlijk goed wat die mensen daar doen. Want de mensen die help krijgen, die kennen niet waarom ja. Nog 1 minuut.
Wij willen werkgelegenheid, wij willen dus zorg. Wij willen ook een sterke gemeente, een regio-stad als een pereltje. Die heeft staat het ook bij een oesteres, die heeft wat omheen. Een sterk platteland, die heeft omheen. Een gebied, wat eerst Friesland, Oostergo, werd een werindeling onvermijdbaar is. Schoon de geweldige uitdagingen van 2,3 miljoen bezuinigingen die op ons aankomen, het Rijk, daar kiepert het bij de gemeente over de leuning en die zei van red met mij. Nou, de gemeente die zal direct mee redden, maar dat betekent wel dat er offers gebracht worden moeten. Maar we rekenen op ons vrijwilligers. Wij willen ook als politici, we willen luisteren naar de mensen, net alleen nog maar praten. En hier let ik het bij, want geen woorden, maar dieren. Dank u wel. Krek in het stadskot, of in het einde. Mooi. Esther, ik zal je een geheim vertellen. Ik ben trots. En er had vandaag een hele mooie vrouw van mij erin. Zeker. Ja, ik droomde echt over u, ja. Over u. Hoor je dat even? Ik hoop net dat zaakje-shirt. Dan krijg ik dus probleem. Maar ik ben er wel een beetje grutschap van. Ja, ik had al zoveel over u gehoord. En mensen die zeiden van, die hebben me nu dan gewaarschuwd. Die zeiden, voor Willem moet je uitkijken. Ik denk, oh jee, wat krijgen we? Nou, dus ik droomde ervan. Ik sta erop als een boelman. Nee, het valt me erg mee. Oh, nou, dan nu aan jou het woord. Dank u wel. Ik ben Esther Hanemeijer. Ik ben 38 jaar oud. Ik ben getrouwd. Ik heb 3 kindertjes. Ik ben kleine zelfstandige hier in Dongeredeel. Ik woon ook in Dokkum. Ik kom uit een ondernemersgezin. 12 kinderen. Wij moesten altijd, we hebben geleerd om jong mee te helpen in het bloemenbedrijf van mijn ouders. Ik mocht 4 jaar geleden in de raad zitting nemen. Ik ben gekozen met voorkeurstemmen. Dat was van mij een hele eer, een hele ervaring ook. Ik doe vrijwilligerswerk in de Evangelische Boutique. En waar staat het CDA nou voor? Het CDA staat voor een sterkere samenleving. Wij willen werken aan een sterke Mierskip. Het CDA kiest voor meer ruimte voor de samenleving. Een samenleving waar mensen weer invloed krijgen op hun eigen leefomgeving. En initiatieven met elkaar kunnen nemen om de gemeenschap te versterken. Dat vinden wij belangrijk. We willen werken aan een sterkere economie. We willen het makkelijker maken voor ondernemers. Meer ruimte geven, minder regels, minder beleid, zodat het makkelijker wordt om te ondernemen. We hebben geen banenmachine op zolder staan, maar we kunnen er wel alles aan doen dat we hier banen houden. Zodat ook onze kinderen hier een toekomst hebben. En zo denken wij te bouwen aan een leefbaar Dongeredeel. En we willen de komende 4 jaar werken aan zorg dicht bij de mensen. Juist nu het Rijk allerlei taken overhevelt naar de gemeente, is het belangrijk dat daar waar de zorg nodig is, daar ook blijft. Daar staat het CDA voor. Dank u wel. Een mooie de tijd. Ik mijn Pietje zei. Ja, dus om Pietje nou de heer van het FNP. Ja, dank u wel. Mijn naam is Pietje de Graaf en ik woon in Tenaat. Ik ben trouwd met Harke. Al 23 jaar, het was van en we hebben zelf de leefste bij Mercedes van de Raad. Ik ben al van 1996 actief voor de FNP, eerst in de skaatfractie in 2002 keersen in de Riet. En zo'n 3 jaar mag ik daar ook wethouder voor wezen en dat is een prachtig mooie baan. Waarom de FNP? FNP is een Mierskipspartij, dus slogan is ook midden in de Mierskip. Dat komt ook omdat wij midden in de Mierskip staan. De mensen op ons lijst komen midden uit de Mierskip wij. We gaan uit van de eigen kracht van de mensen, van de eigen ideeën en ik rond aan voor die ideeën. Dat houdt dan vooral ook in, als je nou naar de zorg zocht, werden wij een heel soort taken van over de schutting krijgen, zat een soort zezen. Dat kunnen wij als gemeente ook best oppakken. Wij staan er dicht bij de mensen, wij weten vaak beter wat er nodig is. Dus wat dat betreft hebben wij er wel goede hoop op dat het slagje zal. Maar wij kunnen net zonder de mensen, wij kunnen dus net zonder de Mierskip. Daar willen we verder op inzetten, dat is ook op ontwikkeling, op talentontwikkeling van jeugd. En dat had net alleen nog met onderwijs te krijgen, maar ook met muziekonderwijs en met kunst en cultuur. Want juist dat is iets wat heel vaak in bezuinigingen ook ondersnijden gaat. En wij vinden dat die talentontwikkeling hier ook ontwikkelen worden moet.
Verder willen wij ook heel graag inzetten op ontwikkelingen van de werkgelegenheid. En kwartlien ga je met merken hebben 17 miljoen euro subsidie hierheen halen kind om Waterfront, Dokkum en de Zuid-Ier te ontwikkelen. 1 minuut. Verder willen wij ook inzetten op ondernemers, de ruimte te gaan voor de ondernemers, met de ondernemers, en we hebben vooral hier in de binnenstad, we hebben een culturele haardstad hier in Dokkum en daar moeten we verder mee en dat moeten we verder uitbouwen. Dank u wel. Mooi. Heel welkom, Lamme Dijkster, de enige nieuweling hier in artikel 15. 50, ja, sorry. Ja, ik denk, hij is erbij. Hij is erbij. Artikel 50, dan denken we aan Lissabon, maar dat gaat hij zelf wel even uitleggen. Hoe ze aan de naam komen. Lammert, aan jou het woord. Nou, Lamme Dijkstra, 51 jaar, jong. Voel me nog soms wat 18, soms 30, maar 51, daar moet ik het mee doen. 3 jaar weer terug in Dokkum. Daar woon ik, woon samen, 5 kinderen. En ik heb uit mijn huwelijk heb ik nog 2 kinderen in het midden van het land, in Tiel. Geboren in Broeksterwoude, dus ik kom uit de Wouden, om het zo maar te zeggen. En daarna 20 jaar Leeuwarden, 9 jaar Spijkenisse en 20 jaar in Tiel. In Tiel ruim 10 jaar in de politiek gezeten, als raadslid, commissielid, voorzitter van heel veel lokale partijen en erg succesvol. In 1 keer van 0 naar 8 zetels in de raad. En er moest wat veranderen. Toen kwam ik hier in Dokkum en ik denk van nou, ik hoop dat ze hier een hele goede raad hebben. Dan zijn wij hier niet nodig en blijf ik lekker inderdaad s'avonds andere dingen doen. Maar ik volgde hier nu zo'n 2,5 jaar geleden voor het eerst de raad en ik schrok me te pletter. 1 soft, ja, ik zou zeggen zootje. En zootje bedoel ik er niet in de slechte betekenis van het woord. Maar het was erg soft, men dekt elkaar allemaal, men benoemt. Hier komen ze direct wel op terug. Ja, dat is goed, mag. Ze benoemen niet de problemen die er zijn. Het wordt allemaal vooruitgeschoven en we werken hier inderdaad echt met plannen uit 1992. Ik heb de jaarrekening afgelopen dagen nagekeken uit 2012, de laatste die voorhanden is. En ik schrok me echt te pletter. We werken met plannen uit 2002, 2003, 2004, 2005. Dat betekent dat er 17 plannen en beleidsnota's waar we dus in het verleden mee werken en we moeten naar de toekomst toe. Dat betekent dat er heel veel niet is gebeurd. Er zijn geheid wel goede dingen gebeurd, maar dat komt straks wel. Maar artikel 50 is een anti-EU-partij, voor alle duidelijkheid. Artikel 50 is het artikel 50 wat in het verdrag van Lissabon staat, waarin staat dat elke staat uit de EU kan stappen en weer soeverein kan zijn. Dus weer een Nederland. Wij willen weer terug naar de EEG van vroeger. Gewoon economisch samenwerken, grenzen gewoon open. En inderdaad, dan denken wij dat Nederland er veel sneller uit de crisis is. En dan hebben we niet die rompslomp en die geldverspilling die in Brussel nu is. Nog 1 minuut. Artikel 50 staat dus heel duidelijk voor de nut en noodzaak. Nut en noodzaak in het doen en laten als gemeente. Een paar dingen vinden we ook belangrijk, is de democratie. Wij willen naar een bindend referendum over de belangrijkste besluiten van de gemeente. Dat kan zijn een Zuid-Ier-project waarvan we zeggen, zulke grote dingen moeten we op een andere manier doen. En denk ook aan een herindeling. Wij zijn dus in principe tegen herindeling. Of de bevolking moet via referendum zeggen, wij willen wel herindelen. Dat democratisch besluit gebeuren. Wij willen een goed sportbeleidsplan en niet inderdaad een ad hoc beleid op basis van beslissingen waarvan je later kan zeggen, is dat een goede geweest. Wij willen geen remmingen, wij willen geen windmolens, voor de duidelijkheid, en geen remmingen op industrie. En op momenten dat het MKB zegt van, wij willen met een vergunning bij de hand nemen, bij het bedrijf gaan kijken en op de snelle manier oplossen. En niet inderdaad jarenlang of onbewust of bewust tegenwerken. Dat willen we duidelijk niet. Gratis parkeren op de randgebieden en in de binnenstad met de blauwe zone gaan werken. Helaas, stop hier. We zijn al heel eind. Ja. Het begin is er. Hadden van der Haar, aan jou het woord. Misschien ga je direct op in, je maakt er deel uit van een zootje. Nou, dat bewaar ik me voor tweede termijn, Willem. Dankjewel. Mijn naam is Ant van der Haar, ik ben 47 jaar, woon in Dokkum, geboren in Holwert. Spreek geen Fries, een van de weinige niet sprekende Friezen die ik zo hier in deze gemeente tegenkom. Waarom ik in de politiek gegaan ben, dat ligt ook natuurlijk een beetje in de basis van de VVD. Ik wil graag een kleinere overheid die er is voor de burgers en niet andersom. En die kleinere overheid die moet zich richten op die kerntaken en meer verantwoordelijkheid geven aan de burgers.
Een aantal belangrijke thema's. We hebben natuurlijk heel veel, maar wij willen heel sterk inzetten op de economie. Stimulering van lokale en regionale economie. Dat kan door middels van een veel beter regio-marketingsplan met een toekomstvisie. Van hoe we de economie van Dongerdeel willen versterken. Door meer in te zetten op bijvoorbeeld vestiging van bedrijven buiten de regio, versterking van eigen bedrijven. Verder pleit de VVD er ook voor om met name bij grote bouwaanvragen een soort draaiboek wordt bijgehouden. Ambtenaar meer naar de ondernemer toe gaat. De agrariërs hebben daar nogal veel behoefte aan. Voor ons blijft de westelijke rondweg altijd nog een goede optie voor uitbreiding. Aanbestedingsregels moeten meer worden toegepast op de regio. De binnenstad. Wij zijn voor de zondagsopenstelling. En het parkeerbeleid zoals het nu is moet worden gehandhaafd. Dan wel nog worden aangepast. Zodat de bereikbaarheid van de binnenstad wordt verbeterd. Want het water staat de ondernemers aan de lippen. En het wordt hoog tijd dat wij die belemmeringen gaan wegnemen. Dan het energievraagstuk en de duurzaamheid. Wij zijn tegen plaatsing van de windmolens van Metselawier. Dat hebben we de vorige campagne ook al aangegeven. Maar we zien meer in een plan van hoe we dan met die duurzaamheid omgaan. Aardwarmte, we hebben hier aardwarmte vlak tegen de aardkorsten aan zitten, ongeveer 2 kilometer. Maar dat is voor dat soort, in dat soort begrippen is dat maar heel kort. En daarbij valt ook 1 minuut. Het investeren in zonnepanelen. Sociaal beleid. Gemeente krijgt te maken met uitbreiding van haar taken. De VVD vindt het belangrijk dat die budgetten die daarvoor staan, die zijn inderdaad wat gekort, maar dat die niet worden overschreden, dat die leidend zijn. En de VVD is van mening dat deze gemeente deze taken prima kan uitvoeren. Als we maar zorgen dat we de expertise die nu langs de lijn dreigt te komen, dat we die erbij betrekken. En tot zover. Dankjewel. Bedankt. Op de linkervleugel. Ja, heel mooi. Jelke Douwe, aan jou. De laatste 3 minuten. Ja, mijn naam is Jelke Douwe de Vries, 43 hier. Ik ben trouwd. 3 ben hier in Dokkum. En een Ierlien ben wij Klaas van der Galien en ik zelfs. U het CDA stapt. Het hier vooral te krijgen met de landelijke koers van het CDA. Maar ik hier lokaal begon dat te wringen. Ik zal daar net een heel soort te zeggen. Ik denk dat we vooruit zien maar naar de toekomst en dat wil ik jong heel graag doen. Dongerdeel Sociaal, dat is wat wij als partij neemt hebben. En wij willen er wijzen voor de meesten. En wij willen vooral ook naar de meesten zien. En we vinden dus ook dat de oerhiet er ook voor de meesten wijzen mat. Dus dat ik de oren je zei, dan denk van nou, dan gaat er wel een heel soort voort. Een zwarzame oerhiet dus. Als je dan, ik vind dat het feestje net al te volle bedjaren, maar ik dan verder zorg naar de riedsagenda. En ik hoop dat wij daar echt voltallig en met een heel groot aantal mensen aan een onderdeel van dit maken. Dat we in april en mei aan te zetten over 2,5 miljoen bezuinigingen. Ik heb hier aan tafel net jet, ik heb wel al hier hele mooie dingen jet. Dat is waar wij u als Dongerdeel Sociaal heel wat zwaar gaan doen. En wij willen heel graag dat de voorzienings van de mensen ruim blijven. En dat ben net alleen als sociale voorzienings, ben ik sociaal-culturele voorzienings. En dan ga je het over een muziekschool, een zwembad. En dan ga je het ook over dorpshuizen, multifunctionele centra en neem ze maar op. Al die zaken die heel wichtig zijn voor de mensen hier in Dongerdeel. Denk ik even om een bolwerk, een stichting, maar ook het gebouw. Waarvan wij zeggen van daar mag je een vervolg. Ja. En dan zullen wij op een orenwijze met onze gemeentefinanciën omgaan moeten. Wij zeggen dus, laten we dan ook zien, en heel goed zien, naar alle grote projecten die nog op stapel staan. En wij hebben al dus het Zuid-Ier-project. De eerste fase is nu starten. Dat is dan vooral ook onderhoud en achterstallig onderhoud, waar ik net per reservier is daar onder jaren, maar die vervolgfase, hoe er wat u onbelangrijk even net te komen. En als je het dan hebben over een oorgroot project als Holvoort ONC, wil ik daar nog wel van zeggen, dat we zeggen van nou, dat is een volle better project. En daar zullen wij van willen dat dat wel teruggaat, maar dan net dat wij naar de boezem maken, maar het wetenschap en de provincie. Dank u wel. Mooi, dank u wel.
We hebben, je denkt, hij zei het helemaal niks, dat zal even op. Nou, de neiging weer heel groot. Maar we in afspraak, dit blokje van 3 minuten mochten ze zelf hun eigen verhaal horen. En ik mocht daar verder net tussen komen. Maar het heeft me wel een paar keer goed kriebelen. Maar goed, dat is de afspraak. En ik wil maar eens een keer beginnen met een blokje raad. Dus een keer praten hoe je hem zelfs. En ik haal Jetty door het een heel paar dingen verkeerd. Maar ik begin maar eens een keer met de agenda voor de eerstvolgende raadsvergadering. Met een nieuwe riet. En dan komt zeker het verhaal van het Amtsgebed naar voren. En dat is elke keer komt het weer. Elke keer wordt het dan weer uiteten. Elke keer lovende woorden en minder lovende woorden. Er wordt altijd praat over een burgemeester die opzadeld wordt. Mij en neem alles maar op. Ik wil zeggen, wat doen we met het Amtsgebed? Past dat nog wel in deze tijd? Ja, Charest. De aaien ben klaar. Ja? Mooi. Ik begin bij, laat ik maar eens beginnen bij Anton. Nou ja, goed, over het Amtsgebed heeft VVD ook wel eens vaak wat over gezegd. Wij vinden dat we scheiding hebben tussen politiek en staat. En daar hoort geen Amtsgebed bij. Dus wat ons betreft kan het gewoon worden afgeschaft. Ja. Rijn, scheiding tussen kerk en staat. Ik heb eens vertellen laten dat er bestond geen christelijke politiek, maar er bestonden wel christenen in de politiek. En dan gekoppeld aan het Amtsgebed. Wat vies u? We moeten een paar zaken helder onderscheiden. In de eerste plaats ben ik een voorstander van de scheiding tussen kerk en staat. Want er zijn diverse kerken en welke kerk. Maar boven dat alles staat uw Heer en God die alles maken heeft. Maar er binnen toch en ik de meeste, nevens Romein 13, de gelegenheid doen het om een overheid te hebben die er is voor de burger te goede. Stel, er is geen overheid. Het zou een grote chaos worden. Ja, maar Rijn, even, er zijn hele grote mensen die dat net meer, die Romein 13 onderschreeuwen. En wat dan? Nee. Dat we vroeger in de Ustiet, vroeger, Wolsa en no. Ik ben het helemaal mee eens. Het is een crisis dat er zoveel secularisatie is en mensen die het net niet zeggen. Maar dat neemt net waar, als de mensen het net niet zeggen, God zult u alle je wol. En daarom vindt de ChristenUnie, en laat ik dan maar namens de ChristenUnie spreken, die vindt het van groot belang om een zegen te vragen, ook voor de raadsvergaderingen en de zegen van de Heer. Daar hebben we alles om te danken. Dus wij vinden het zeer tegenwichtig. Laat het blijven. Maar Pietje, dat kun je direct bij je eigen fractie even in de fractiekamer doen. Nou, het is zo dat ik in het verleden, doet ik in de Riet, zie het ik deze discussie opstart ha. En dat weer een hele moeizame discussie. Toen heb ik gevraagd van, kunnen we het net eens een keer over ha? Want als christen zijnde vind ik een gebed is een gesprek met God wat ik zelf heb. En wanneer je dus in een riet zit, vind ik het er net bij passen. En dat kun je zelf doen, als je het graag wil, maar je eigen fractie. En daar mag best een gelegenheid voor wezen. Maar ik vind dus eigenlijk dat je dus het persoonlijke gebed, het gesprek wat je hebt met je God, dat je dat dus op je eigen wijze invullen kan. Esther. Beste mensen, ik vind een gebed ontzettend belangrijk. En het is voor mij persoonlijk heel waardevol. Het Amtsgebed, dat denk ik, dat moet de meerderheid over gaan. Als de meerderheid van de raad niet gelooft of het niet op die manier ervaart en voelt, dan denk ik dat wij als CDA inderdaad beter in ons eigen kamertje dat gebed kunnen doen. Dat we het gebed nodig hebben, staat voor mij voorop. Kootje. Ja, dankjewel. Nou, de scheiding tussen kerk en staat, groot voorstander ervan. Ik ben zo opgevoed, maar ik zou zeggen van, ik vind het voor de burgemeester ook echt soms een aanfluiting dat je altijd hetzelfde moet zeggen, terwijl de situatie anders is. Dus als je daar behoefte aan hebt, doe het thuis, doe het onderweg en leg het niet een ander op. Dank u wel. Jouw cadeau. Ja, ik heb hier even nog nooit gedacht, en dan denk ik van ja, ik heb een persoonlijk verhaal, want ik vind het een mooie broek.
Dus dat is mijn persoonlijke mening. Ja, maar dat mag ik gewoon. Maar als ik om me heen zorg en dat ik denk over hoe dat in de rie gaat, dan denk ik van, is het nog van deze tijd? En ik denk dat ik even een buurt op squallen. Wij hebben als christelijke squallen gebroken om te starten. En de dag maar een dag-iepening en het kan van allerhande aard wezen. Ja. Ik zou echt wel iepenstenen voor een oren vorm van iepening van de vergadering. En dat zou de ene keer op de ene wijze keer of de oren wijze. Een gebed waarbij ik mensen erbij zitten die daar niks mee hebben. Nou ja, daar heb ik wel eens denk van, nou ja, dat viel soms ook wel eens wat ongemakkelijk. Dus ik zou, dus hier de rie gaat er uiteindelijk over. Ik zou daar wel eens met elkaar eens een goed gesprek over hebben. Maar horen we het komt weer een discussie. Wat zegt dat? Maar horen we weer een discussie. Ja, maar is dat net een beetje eigen aan u? Als rie? Nee, maar ik vind dat mij ook met elkaar bedenken. En als ik zei van ik wil een oren farm, dan zou het een oor, ik wil die oren farm net. Nou, clear. Prima. Laat het. Artikel 50 is daar heel helder in. Afschaffen. Artikel 50 is voor een seculiere staat. Scheiding tussen kerk en staat. En wat iedereen zelf mag geloven, mogen ze thuis doen, mogen ze in de kerk doen. Maar het moet inderdaad echt helemaal scheiden van de politiek. Want op het moment dat je hier ambtsgebed doet, dan heb je ook een groot gedeelte van Dongerdeel. Ook al is het inderdaad een heel conservatief gebied. Maar ook een gedeelte die zegt van, voor mij hoeft het niet en die sluit je daarmee ook uit. Maar dat geldt niet alleen voor het ambtsgebed, dat is ook voor nieuwjaarsreceptie in de kerk. Dat zeggen we ook, dat moet je ook scheiden. Moet je ook in een openbaar gebouw doen. We hadden het even over het ambtsgebed en we gaan de uitweg niet aan. Pieter. Voor het algemeen belang Dongerdeel, maar het ambtsgebed zou het nou eens afgeschaft worden. Dat als de helden er net niet bij betrokken is, had het voor u weinig zin. Een voorlezen gebed. Maar een gebed op zich is hartstikke goed. Niks mis mee. Kan die man net stilhouden? Nou ja, goed, ik had al even toelichting gegeven. Ja, daarom, maar je mocht de eerste. Dan kun je ja, dan mag het. Nou ja, goed. Ja. Ik denk dat we de discussie aan het begin van de raad weer gewoon moeten oppakken. Het was de vorige raad was er geen meerderheid, maar ik wil wel even over die meerderheid. Kijk, ik vind het in deze misschien meer een fundamentele zaak dan dat je daarover qua meerderheid moet besluiten. Als iedereen van mening is dat er een scheiding is tussen kerk en staat, dan moet je het gewoon niet doen. Punt. Dank u wel. Nou, dan kom je natuurlijk na het ambtsgebed kom je op dat, ik hoorde al Pieter, die had het over museums open, maar in iedere gemeenteraad, overal, de meesten schuiven het nog even weg van na de verkiezing, maar dan hebben we het over de zondagssluiting van de winkels aan de orde. Kennelijk willen heel veel zich daar niet voor de verkiezingen aan branden. Nou, doen jullie het dan nu toch maar keer. En dan begin ik, nou laten we maar eens even bij Cootje beginnen. Nou, dankjewel. Ja, ik denk als je het gevolgd hebt, Willem, dat wij 2 jaar geleden een andere ik volg altijd alles, maar ik ben nu neutraal, dus doe maar. Echt een andere mening hadden over de koopzondag als de andere fracties. En dat heeft te maken met toch een andere invulling van de zondag. In die zin, holle, 24-uurs economie. Zijn nog andere dingen als kopen. We zijn groot voorstander om de saaie zondag in Dokkum op een andere manier in te vullen. Maar wij zijn geen voorstander van de koopzondag. Ik moet daar trouwens iets aan toevoegen. Maar ik wil ook even interpreteren van holle. Dat maakt ieder mens zelf uit. Ja, en niet een partij. Maar in alle culturen is het zo dat het en het is ook bewezen in de geschiedenis, dat 1 dag stilte, 1 dag rust goed is voor de mensheid. Ja, maar dat kan ook op woensdag. Ja, dat weet ik, maar tot nu toe is het gebruikelijk op de zondag. En we hebben het eigenlijk over de invulling van een maatschappij. Dat wij als PvdA daar anders over denken. Ik moet wel zeggen, dat is de huidige fractie. En binnen onze partij beetje korter graag. Wordt er wel genuanceerder over gedacht. Dat moet ik wel eerlijk zeggen. Pieter Braaksma, stel je eens voor dat al die ultra-orthodoxe Joden daar het Israël zeggen, moet je eens op, wij komen morgen naar Dokkum. We kunnen bouwen, ze komen hier. En dan gaan we niet meer de zondag, maar dan wordt de zaterdag dus de vrije dag. Ja, stel je eens voor. Dat moet die beste Joden werden. Oh. Daar heb ik helemaal geen probleem mee. Oh. Maar deze vrouw Klingberg die naast me zit, die is hypocriet als wat. Want van de week hebben we dat ook al besprutsen. Ze wil haar wel bedienenleden op het terras opsnijden, want dat vonden ze heel gezellig.
En Zweefel, maar ik weet net waar het aan kwam, want ze wil net in aan het werk gaan. Ze reizigt ook op snijn. En ze gaat naar haar dochter in Amerika van de week hier al hier op snijn. Dus ik snap net waar dat al je regeling moet. En als je als zo ziek bent en je leest in je s'morgens in het ziekenhuis, waar moet die komt van je waskie? Nou, voorlopig vind ik dat niet zo fraai wat u nu zegt. Ik wil even toch... Dit is even een onderwerp waar we niet... Ik vind dit helemaal helemaal niet netjes, neem me niet kwalijk. Ik heb gezegd dat mijn dochter in Amerika woont, waar de 24 Ja, maar dat is in een vorige discussie. Nee. Dat hebben we hier niet gehad. Oh. Ja, dat hebben we hier niet gehad. Maar beste Willem, toch wil ik het verschil dan aanklagen wat mijn buurman zegt. Er is Heel een kort verschil met het opleggen van werk. En de vakbonden zijn er ook op tegen. Dus ik steun wat dat betreft de vakbonden. Dank je wel. Maar goed, we hebben een discussie, Rijn, die feitelijk al een beetje achterhaald is. Want als ik dacht eerst van de week, er zijn lantaarnpalen te weinig op de rondweg. Maar goed, dat valt mee. Maar er staat nu één tussen van een zwarte markt in Holwert op zondagmiddag. Waar praten wij over? Het is er al. Hoe je het ik ben, dat verkeerde. Ik zeg ik wel eens wat. Hè? Ik bedoel, wij komen ook wel eens zo in het Lauwersmeergebied en op Stein, ik wel eens wat. Ja. Hè, maar daar gaat het net om. Het gaat hier over een koopzondag. En of wij er allemaal net voorstander van zijn. Nou, wij hebben er een principiële reden voor. Ik heb het over zondagsluiting, niet op een enkele koopzondag. Ik praat erover open of dicht. Dus helemaal. De winkels die binnen nood dicht, laat ze tegen blijven, want er wordt geen probleem oplost, dat zie ik hier komen. Geen supermarkt hier op een internaat of snij? Ik denk net dat dat gebeuren gaat, maar de FNP die had wel zijn van, wij moeten dat net oplezen willen, dat de winkels snij dicht binnen. Jou dat vrij en laat het aan de ondernemers zelf, als ze het dicht willen, en jou het aan de mensen zelf, als ze dus naar een winkel gaan willen of niet. Wat dat betreft ben wij dus wel voor een snijziepening, maar wel als we dat zelf doen. We zeggen er in het begin heel raar van op dat de agrariërs op snijden om het bieterrooien gaan, of een treppel zetten of op een doen. Dat is echt al heel gewoon. Tijden verhoren. En ik vind dat mensen zelfstandig heel goed beslissen kunnen hoe zij hun vrije tijd hier richten. Lambert, ik kan je bijna je antwoord raden. Ja, nou inderdaad, artikel 50 is duidelijk in. Open, degene die open willen. En inderdaad ook zonder beperkingen. Als iemand 52 zondagen in het jaar open wil, moet dat kunnen. Inclusief de feestdagen die daarbij horen. En dat is niet alleen, dat geldt ook voor de horeca. Iemand moet hier, zeker als toerist, in de zomer kunnen lopen. En ook op zondag inderdaad de winkels binnen kunnen lopen. Willen ze shoppen, willen ze shoppen. Willen ze lekker een bak koffie drinken, gaan ze lekker op het terras zitten. Dat moet inderdaad kunnen. En wij moeten als overheid geen belemmering daarvoor neerleggen. Prima. En tenslotte, de dominee werkt ook op zondag. Duidelijk. Anton. Ja, nou, ik heb het in mijn inleiding ook al gezegd. De VVD is voor zondagsopening, omdat wij vinden dat wij als politiek niet moeten bepalen wanneer een winkelier open of dicht moet zijn. Er komt ook nog bij dat het heel slecht gaat met de winkeliers in de binnenstad. Het is zondags, kan het hier bij mooi weer hartstikke druk zijn en er kan heel veel omzet worden gegenereerd. En aan de andere kant, mocht het zo zijn dat de Dongerdeelse bewoners het niet willen, dan gaan ze ook niet kopen en dan houdt de koopzondag vanzelf wel op. Maar de klant bepaalt uiteindelijk of de winkel open gaat of niet. En dat moet niet aan de politiek Elke dag, ik heb een keer van een winkelier. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen, maar daar heb ik de 7e dag voor nodig. Dat al uw werk doen. Winkels hier op Snij? Nou, ik had daar een hele duidelijke mening over. En wij hadden daar een hele duidelijke mening over. De snijden is een dag van bezinning, van rust, recreatie, ontspanning. En ook een stukje beleving dus bij mensen. En ik denk dat je met respect voor die snijdsbeleving van een heel grote groep mensen in uw gemeente best ook heel eigentijds christelijk wijzen kennen. Als ik op snijden erop uitga en er is een winkel hier en ik heb nog wat nodig, dan denk ik net van, goh, ik doe het even maar net. En dat is wel de tijd van Joert. In denk april, toen wij kregen uit het CDA, toen speelde deze discussie, omdat wij, dat er een fysiek lag om op 4 mei, meen ik, iepen te wijzen, net alleen nog maar de merken, maar de kermis, maar ook maar de winkels. Toen heb ik met een heel soort ondernemers praten, christelijke ondernemers benamelijk, om te jaren van, wat vind je hem daar nou van? En die zeiden van, ja, waarom moet je hem dat bepalen? Waarom mogen we dat zelf net weten?
En toen hebben we ook een aantal van die christelijke ondernemers zijn. Wij zullen er net voor kiezen om iepen te gaan. Maar oren, weten wij. Elk zien. Ja, en oren die zullen dat dus wel... Elk zijn eigen keus waar wil. Ja, en ze wisten ook dat een aantal mensen dat heel graag willen. En dus maar horen we, de vraag is ook van, maar wij als oerhiet zeggen van, wij behouden dat. En ik vind net dat het uw plek is om dat te doen. Hester. Ja, hecht aan die zondagsrust. Maar ik denk dat het hier gaat om een hoger liggend doel. En dat is die leefbaarheid in de stad. Ik denk dat het daar allemaal om draait. En daar kunnen we afspraken over maken. Het CDA wil dat die leefbaarheid in de stad weer terugkomt. En dat we hem uitbouwen. En ik denk dat door ze nu en dan de HEMA open en dan de Scapino open en dan een andere zondag weer die winkel open, dat we die leefbaarheid daar niet door terugkrijgen. Ik denk wel dat als we ruimte geven, dat wil het CDA, voor een aantal zondagen in het jaar. En dat dan ook iedereen open is. En dan denk ik bijvoorbeeld aan de actualiteitsdagen. Dan leg je weer mensen de wil op. Wij blijven bij ons standpunt. Wij zeggen, wij willen die ruimte opzoeken. We willen die ruimte ook geven. Ja. Maar we hechten aan die zondagsrust met oog voor de ondernemers. Heel kort gezegd, jullie zijn een beetje opgeschoven. We geven wat ruimte, maar we hechten aan die zondag. Maar ik heb het nog tegen, Willem, want één ding is net helemaal duidelijk. Mevrouw Hanema zei van, daar maak ik op die snij alle winkels hier. Klopt dat? Ja, dat zei ik al. Daar moet uiteindelijk natuurlijk een ondernemer zelf weten. Maar het is wel dat je als ondernemers zelf met een plan komen. Dat ze een aantal keren zondags open willen. Dat is misschien met de admiraliteitsdagen. Dat is als zondag op 5 mei valt. Dan krijg je ook dat elke ondernemer dan open gaat en dan krijg je die leefbaarheid in de stad. En dat is belangrijk. Nou, ik ga nog 1 rondje, want het maakt tongenlast. Pietje mocht het even, die vinger het eerste mee. En dan begin ik aan die kant. Ja. Ik vind het wel wat hen webbeleert en net helemaal duidelijk. Zeg nou duidelijk van, ik ben de voor of ik ben het zeer. Ja. Dus dan ben je Zijn waar hecht het nou? Nou, het zijn misschien Esther, want bij jou rondte en misschien en dan die en die dagen. Ik denk dat je dus gewoon in je eigen verandering rekening maakt dat het kan en dan redt de ondernemer zelf mee. En ik wil even erop wijzen, snijdenmiddag om 3 uur is het FNP-hoes hier. Reclame. Ik jou mijn Giro-nummer direct wel. Hester, je mag je op antwoorden, dan ga ik daar. Ik denk dat ik heel duidelijk ben geweest. Wij hechten aan die zondagrust en we willen oog hebben voor de ondernemers. We laten het ook al bij de ondernemers en we zeggen, kom met een voorstel. Prima, Pieter. Nou, dat voorstel hebben we volgens mij net nodig, want dat mag je bij die ondernemers leiden. Wij hechten ook aan die zondagsrust, maar dat bepaal ik zelf, hoop ik. En ik wil even refereren wij naar de expo van het Aron hier. Dat weer de Snijns, de topdag. Dus houd op, een lietse groep, maar de grote massa net blokkeren willen. Dat komt net goed. En dit is voor de ondernemers zelf. Nou, ik sluit me helemaal aan bij Pietje de Graaf van CDA. Zeg nou eens, waar staan jullie voor? Ben je voor? Want dat zei hij. Dat is voor of tegen. En laat ook alsjeblieft dit nou eens bekend worden in de media. Want tot nu toe blijft het binnenskamers. Ben je voor of ben je tegen de koopzondag? Voor of tegen, Rijn? Ja. Ik heb het al zijn, wij zijn geen koopzondag, maar we hebben verschillende redenen voor. We hebben principiële redenen, die duidelijk wijzen. God heeft net voor niks in rust daar instelt. Maar we hebben een praktische argumentatie. We zijn bij de ondernemerswest, hebben ze praten. En zeiden van, nou jongens, kom zelf maar een onderzoek. Want wij zorgen ook wel elders. Maar goed. Van, er is een verschoning. Dan doen we het net in de riet. Dan doen we het net in de riet. Maar dan besluit de winkelier zelf. En dan zei ze hem gewoon eens had je hem dat besluit, dan gaat het terug. Want dat is wat zij zegt. Nee, ik wil heel graag eerst weten hoe de ondernemers daarin steken. En dan nog een keer beslissen. En dan willen we een besluit nemen. Mooi. Pietje hebben we gehoord. Dan gaan we naar Lamert. Heel kort. Heel kort. Ja. Heel kort. Nou, wat ik inderdaad hoor, ik ben blij dat in ieder geval meerdere partijen ook met ons eens zijn, gewoon open laten. Ja, maar dat hebben wij allemaal gehoord, dus even kort. Ik vind het heel erg jammer, ik noem het CDA-geswabber. Ik volgen, dus dat kon je het al weten. CDA-geswabber. Ik bedoel, is het nu inderdaad alleen 5 mei, een admiraliteitsdagen, of zijn het 6 mei of 27 augustus? Ik ben heel benieuwd, inderdaad, laat er een uitspraak ook komen. Praat ze over 10 keer per jaar, of 20 keer per jaar, of 40 keer per jaar. Nou, ik hoef er eigenlijk heel weinig aan toe te voegen. Het is inderdaad, het CDA is daar niet heel duidelijk in. Het is dan 5 mei, zou het dan wel mogen. Geef die ondernemers gewoon die duidelijkheid. En
de VVD is van mening dat we die principes niet ten koste moeten laten gaan van die ondernemers en die werknemers, mevrouw Klinkenberg. Jouke Douwe nog? Genoeg? Ik heb zo even ook zo aan. Esther, je mag één keer je wat aangevallen. Heel kort. Even Willem mag de zin nog even allemaal uitzien, want dat vind ik wel aardig. Ja. Wij vinden net dat het uw plak is om op te lezen, een orenmeesken, om al of net hier te werken. Maar dat is wat ik krijg. Ik zijn hier van Sint Rijn. Jullie begrijpen het misschien nog niet, hoor ik hier. Maar ik denk dat het heel duidelijk is. Ik denk dat iedereen in de zaal mij begrijpt. Wij hechten aan de zondagrust en wij willen ruimte geven aan de ondernemers. En wij wachten het dan ook af waar ze mee komen. Ja, nou prima. Maar dit is politiek. Als u de Tweede Kamer volgt, krijgen we ook 3 keer hetzelfde antwoord. En dan begrijpen we het ook niet allemaal. Maar goed, het is prima. Maar ik ga naar heel wat moois. Er is een buurprovincie, dat is Groningen. Er was een zekere professor, die heette Elzega. En die bracht het dualisme tot een verheven iets. Ik heb zelden in mijn loopbaan als journalist meegemaakt hoe dat naar boven werd gegeven. Dit was het absolute einde. Hier ging de democratie nou mijlenver omhoog. College en raad gescheiden. Het zou tot nog meer democratie leiden. Goed, in Friesland nog niet. Maar als je nou de afgelopen 4 jaar nou eens even natelt. Hoeveel wethouders zijn er naar huis geschopt? Er is in Limburg zelfs een gemeenteraad. Die bestaat uit liefst 7 eenmansfracties. Over democratie en besturen gesloten. Maar nou komt de vraag. En Jouke Douwe verwacht hem al. De vraag is, moeten raadsleden die uit hun fractie stappen ook gedwongen worden de raad te verlaten? Met andere woorden, je neemt een plaats in van de partij en de man die daar ervaring mee heeft, Jouke Douwe, die mag het eerst aan het woord laten. Ja, die vraag hebben wij, Klaas en ik, is natuurlijk heel bot stelt van wat doe je? En de mensen die mij kennen, dan weten ze dat ik ergens van sting. En dat is voor christelijk-sociale politiek. En ik denk dat ik dat altijd uitdroegen ga, ik daar onder jaren. En als dat op een bepaald moment net binnen een partij kan, dan denk ik echt dat je erom te gaan moeten om zelf je koers te bepalen. We hadden er hele wijdwijdige partijen mooi oorhouden binnen het CDA en het is net slagen om... Ja, maar mijn vraag is... En dus vind ik dat je daar dus de ruimte voor gaan moeten en dus echt net dat je dat dwingen moet. Dat is dat echt net hoe de wet op dit stuit in elkaar zit. Maar dus is op de list van het CDA, ja. Ik neem daar als voorbeeld, dat maak ik wel aan, dat net om daarop te pakken, maar even als voorbeeld. Stist op de list van het CDA, wust vanuit het CDA verkeerd en stapst eruit. Ja. Het CDA als fractie bepaalt beleid, bepaalt op het aantal stemmen, dook je uit. En dan is het gebeurd, want dan hebben ze weer minder, het is college wordt minder vaak ondersteund, want heel vaak ben degenen die eruit stappen, worden echt de oppositie. Moet het net zo bij wet regeld worden, je ook zitten voor die partij, je wil er net langer, je kent er net meer eens. Ja. Nou, ik denk dat heel kort. De vraag is want het klinkt alsof is dat een heel makkelijk besluit. Nee, en hij liet het heel duidelijk wijzen. Ik ben vanaf mijn 18e lid van het CDA en CDA. En ik sta nog steeds voor de uitgangspunten van die partij en die draag ik nog altijd uit. Het punt is alleen nog, het slagen net met binnen de partij, omdat die een wezenlijke koerswijziging dingen hebben. En dan is dus een kaart om mij best om te zien van wat doe ik. En deze kaart ga ik maken. Als mensen daar net achter staan, ik heb reacties van mensen die zeggen van, nou dat vinden we net kind. Maar ik een heel soort, die houden daar respect voor houden. En dan gaan ze van, wij volgen je best, wij snappen best over steeds wat een probleem is. Dan moet ze gewoon net op mij stemmen. Heel simpel. En oorzen dan gewoon dat wel doen. Alsjeblieft. Ja, Willem, nou, kijk, als liberaal vind ik niet dat je iemand zoiets moet opleggen. Ik vind in principe wel dat je moet proberen natuurlijk fractiebreed voltallig te blijven. Maar het is ook een beetje een vreemd systeem. Je moet op een lijst staan om in ieder geval
van een partij lid te zijn om je kandidaat te kunnen stellen. Dan ben je kandidaat, dan wordt er persoonlijk op je gestemd. Dus je zit daar op persoonlijke titel eigenlijk, alleen je zit er namens een partij. Dan heb je te maken met fractiediscipline. Nou, en daar wringt het nog wel eens als je dan met z'n allen één geluid moet laten horen. Maar het botst wat je nu zegt. Je staat op de lijst van de partij, daar sta je achter en je bent weer voor jezelf. Nee, de wet heeft bepaald dat je... Ja, de wet. Ja. Ik wil de wet veranderen. Ik vind in principe als iemand gekozen is als volksvertegenwoordiger en hij stapt uit de fractie, dan zou ik hem wel aanraden om eruit te gaan. Alleen ik vind het niet een verplichting dat zo iemand zelf zijn afweging zijn eigen afweging moeten maken. Ja, en dat is nu een keer een beetje het manco misschien van de democratie. De wet, ja. Dat er misschien meerdere eenmansfracties gaan ontstaan. Maar goed, ik denk dat wij als raad, als gemeentebestuur, heb je ook een collectieve verantwoordelijkheid. Ja, maar je zal Lammert een meerderheid vormen in het college en er zal één uitstappen. Daar college. Ja. Wat dan? De fractie van artikel 50, zoals wij er tegenaan kijken, je bepaalt samen in wezen een koers. En op het moment dus dat je die koers vaart, dan ga je alle voor- en tegens van die koers bespreken binnen de fractie. En op het moment dus dat je dan daar als fractielid totaal niet mee eens zou kunnen zijn, dan heb je inderdaad wettelijk nu het recht om inderdaad uit te gaan. Dat hebben we allemaal gezegd. Maar of je dan daardoor de wet zou moeten veranderen. Je bent op persoonlijke titel gekozen om je standpunten die je hebt. Daarover verschillen nu de meningen. Ja, dat is verschillende mening. Wij hebben het nog niet inderdaad binnen de fractie besproken hoe we daarmee omgaan. Ik vind, je bepaalt met z'n allen de koers. En daar je kan naar links met z'n allen gaan of rechts met z'n allen. En wij houden niet van de fractiediscipline. Je mag bij ons wel gelukkig een afwijkende mening hebben over bepaalde onderwerpen. Pietje, moet je dan niet van tevoren in de fractie maar laten tekenen? Nee, kan niet. Ik denk dat je die verantwoordelijkheden kennen moest. En je binnen bij een partij en je sluit je om bij een partij omdat je je thuis bevielen. En als je op een gegeven moment echt de politieke koers mooi bepalen en ik mooi uitdragen, mooi inriert, dan ben je daar verantwoordelijk voor. En op het moment dat je dus zegt van ja, ik viel me er net meer bij thuis, denk ik dat je het binnen je eigen partij oplossen moet. En slag het dat net en viel je er net bij thuis. Graag nog een antwoord op mijn vraag. Moet de wet aangepast worden? Van, moet je, dat zeggen ze al, ja, maar moet je blijven of moet je eruit? Wat vind je hem? Je wordt stom door de burgers die stemmen op jou. En de meerderheid van stemmen die jou het on dat je dus in de riet komen. Dus die mensen hebben een stem op jou uitgebracht. En als je dan zegt van ik wil voor die mensen, wil ik nog altijd mijn standpunten uitdragen, vind ik dat je dus het recht hebben maaien om dus dat uit te dragen. En maar vul ik nog even één ding in, dat zou dus wijzen moeten, indien we dat ik dat vertaal, had niet in mijn voorkeur stemmen, dan zeker. Maar iemand die nou als nummer 5 zit, en dan heb ik net praten met hoe voorkeurstem, want die gewoon naar die lijstloeken gewoon niet. Die heeft misschien 4 stemmen. Van zijn vrouw, van zijn boerman, van zijn boervrouw en van zijn beppe. En dan? Nou, als het even volgen has de laatste jaren, dan zal het met 4 stemmen er net inkomen. Het is gewoon de eerste stem krijgt. En de lijst het zou volgen. Ja. De lijst het zou volgen. De lijst had ze volgen en dan zorgt ik dat die de meeste stemmen had en die komen erin. En dat is gewoon democratisch bepaald. Pieter. Nou, ik helder wijzen. Wij hadden handtekeningen verzet, mocht er laaien in de tent wijzen, dan ga je voort. En de heer De Vries die zei dat christelijk en dit en dat. Ik denk, als je de afspraak in het begin maken, had je ook kent dat dat gebeurt, dan ga je er denk ik net onhouden. Dus echt christelijk vind ik dat nog net. Ben je er met voorkeurstemmen in kan, dan luidt het enigszins oors. Maar als je op nummer 3 of 4 staat en je gaat mooi omdat ze gewoon nummer 1 en al je stemt hebben, omdat die voor de partij staat, die horen ik wel naartoe, maar je hebt een boegbeeld, dan denk ik dat het helder en duidelijk is. Mag ik daar op reageren, Pieter? Willem? Mij wel. Ja, natuurlijk best onvallend persoonlijk dus. Ik krijg dit lijn dat ik voor een bepaalde koers stier. Die heb ik altijd maar elkaar gedroegen en die heb ik versteld voor 4 jaar, dacht ik. In de tijd is er landelijk jongen het nodige bad. Ik heb voort bij, toen de PVV al kwam, heb ik al onjong dat ik grote moeite met hier. Mauro, ontwikkelingshulp en ging ze maar verder. En op een bepaald moment begint dat ik lokaal te wringen. En dat had een ierlijn,
hebben we de vraag gesteld, hoe gaan we nou verder? Geven we dat christelijk-sociale, geven we dat ik hier uitdragen binnen het CDA of net? En toen weer gewoon het antwoord weer nee. Maar dan verhoort het dus wat in die koers. En dan kom je op het verhaal wat mevrouw de Graaf zei, Pietje zei, van dat je mogelijk daar dus een oren karrie maakt. En dat is een hele drege kar, dat ik dat heel duidelijk maak. Dat snap ik al eer. Alleen het gaat er even om. Eruit en staat dan naar je partij. Ja. Dan doe je het fair. Dat hij een kar was. Dat is je keuze, dus laat ik bij jou. Esther. Dus. Heel duidelijk. De heer Braaksma zegt het ook. Je wordt gekozen voor een partij, je zit namens een partij. En als je het er niet meer mee eens bent, dan stap je op, een vent, woord en begin je overnieuw. En uit eigen kracht, maar je gaat niet 2 zetels meenemen of hoeveel dan ook. Ik vind het gewoon diefstal. Rijn. Wat ik nog best heb in de discussie is, we binnen hier een lijstenstelsel. Dus men zit namens een lijst, komt men in de riet. Nou, dan is het een kwestie van hoeveel stemmen er op die lijst uitbracht. En dan kan nummer 4 wel 4 stemmen krijgen, maar hij is op die lijst met een 5, 6 zetels in binnen, dus hij komt erin. Nou, de kwestie van Jouke Douwe. Nou, dat is een kwestie van wat het gewisse in aanmerking komt. Want er is in het CDA er een hele discussie geweest. Ja. En er is een koerswisseling geweest. Nee, maar ik heb begrip voor de strijd die deze man voert. Hij als nummer 1 op de lijst. Dat hij dus zijn kar maken heeft. Ik bleef daar persoonlijk, daar aan. Maar ik ben wel een voorstander van, je bent op een lijst. Je bent er verkeerd. Maar ik heb wel begrip van de strijd van deze man. Coachje. Nou, daar sluit ik me bij aan. Ik ben groot voorstander van het duale stelsel waar wel wat haken en ogen aan zitten. Nou, in het geval van Jouke Douwe had ik dan toch... Uiteindelijk snap ik die strijd. Als mijn partij met de PVV zal regeren, zal ik dezelfde dag er nog uitstappen. Maar dan zal ik wel mijn plaats ook beschikbaar stellen. Ik denk dat je dan ook dit soort discussies niet krijgt. Maar ik snap de strijd. Ik had het alleen anders opgelost. Dank je wel. Mooi. We gaan naar een... Als ik alles goed beluisterd heb en alle programma's ook nog heb gelezen, dan is het zo dat jullie je allemaal wat zorgen maken, alle politieke partijen, over voorzieningen in stand houden. En noem maar op. Wij moeten behouden, als ik hoor van Jouke Douwe 2,5 miljoen bezuinigen, dan slaat mij als burger, als ik dat hoor, de schrik om het hart. Want hoe je het went of keert, het moet ergens vandaan komen. Nu is bezuinigen, naar heel veel begrippen van mensen, altijd belastingverhoging. Niet dit, niet dat. Maar de meeste mensen maken zich daar nog niet eens voor druk om. Maar hou ik dat dorpshuis? Hou ik die sporthal? Hou ik dit? Hou ik dat? En vul maar in. En ik luister jullie allemaal van dat jullie datzelfde gevoel ook wel een beetje hebben. Hoe moeilijk wordt het? En kun je als partij, als je nou alle partijprogramma's leest, wij willen het behoud van dit, wij willen het behoud van dat. Hoe vaak je het met zulke bezuinigingen, en je moet nog niet het blokje zorg erbij pakken, daar komen we direct op, maar dat staat er ook nog te gebeuren. Hoe maak je dit waar? Nou, laten we beginnen in coachen. Vooruit. Dankjewel. Nou, een hele moeilijke opdracht voor de nieuwe gemeenteraad. En wij wachten wel de voorstellen van het college af. Er zijn voorstellen van 3,5 miljoen, waar we 2,5 miljoen uit moeten kiezen. Maar nou, wij zijn wel altijd tegenstander geweest. Ja, het gaat me heel specifiek over hoe, dat staat er, en daar gaan we het direct nog eens over hebben. Maar hoe maak je nou je belofte aan die mensen die hier zitten, die kijkers daarboven, waarvan we houden dit, we houden dat, we willen dit, we willen dat, en de beurs is leeg. Nou ja, dan ben ik net zoals Diederik Samson, dat ik niets kan beloven. Dat vind ik gewoon eerlijk om te zeggen. Wij moeten met elkaar een keuze maken. Ik zal niet deze mensen vanavond durven zeggen van... kijk, waar wij wel voor gaan, dat is het behoud van de bestaande sociale... Maar dan ga ik zeggen waar ik niet op wil bezuinigen. Maar ik vind het ontzettend moeilijk om te zeggen van... daar gaan we wel op bezuinigen. Nou, het zwembad weg. Dat zou een mogelijkheid kunnen zijn als dat geprivatiseerd zou worden. Nog maar een keer een hamer en een spijker in de sporthal.
Nou, we hebben geld om te renoveren, dus dat kan. Maar eigenlijk proeven wij ook wel dat de meeste fracties het toch weer willen uitbreiden. En ook wat Pietje, waar we op wachten, de presentatie van de marktanalyse, wat voor mogelijkheden er zijn. Dus er is toch nog hoop dat er van particulieren wat komt. Maar je woont in Marra, hè? Koeienhoven ook. Wat zeg je? Je woont in Marra, Koeienhoven ook. Ja, dat is onzin natuurlijk. Heel moeilijk. Pieter? Natuurlijk is het moeilijk. Maar je moet het ook weer als een uitdaging beschouwen. En ik denk dat we hier reërsbreed, we kennen wel helemaal naar jezelf daarop, maar je zult misschien al deze kaart loeken maken. En ik denk, dat hebben we ook gezien de laatste jaren altijd, dat we voor de mensen zijn. Dat we voor de cultuur staan, dat we voor die dorpshuizen zijn. Maar ik wil echt één doorn oproepen die al heel trots roepen, maar wij gaan voor die dorpshuizen. Nou, er is al een heel groot afschaft. En daar ben wij als ABD, als ik voor in de breid sprong, kregen we raadsbreed geen steun. Dus hou je me een beetje gedijst op dat gebied. Zelfkennis zeer te wet spelen. Ja, maar ik denk wel dat er een beroep die wordt op is creativiteit. En ik hoop ook dat we daar in mei denken, mei aanstaan. Wij wachten ook even naar wat er natuurlijk bij het college komt. En dividend ben we bij bepaalde projecten kwijtraken. Daar zijn wij frustreren dat onder andere weer rondkomt. Daar hebben we ook een heel bedrag, denk ik. En een snellere organisatie misschien. Moeten we dossiers toch nog wel zitten dat er een aantal voorzieningen bijkomen dat we behouden kennen wat we hebben? Wat we hebben, sowieso behouden. Esther? Nou, dit is natuurlijk een heel moeilijk onderwerp. Maar dit had je natuurlijk van mij verwacht, daar heb je van gedroomd. Precies. En dat het pijn gaat doen, dat denk ik ook. En dat is ook zo. Maar waar CDA in gelooft, is dat we als overheid kleiner moeten worden. Dus bezuinigen in eigen huis, minder regels, minder procedures, minder beleid, zuiniger worden. En we willen... Maar minder in het gemeentehuis, dus ambtenaren ontslaan, zoveel wachtgeld, geef je niks. Wat bedoel je ermee? Nou, als je bijvoorbeeld kijkt naar een vergunning. Ik heb net een artikel gelezen in Rotterdam. Daar hebben ze de ambitie neergelegd om een vergunning binnen een dag te regelen. En dat hebben ze gedaan door gewoon veel minder procedures en beleid erop te zetten. En als het in Rotterdam kan, dan geloof ik erin dat we het hier in Dokkum ook kunnen. Dus ja, jongens, doe maar. Ik vind het prachtig. Ja, ik vind het ook. Ik heb het net gelezen. Ik kom bij jullie heel vaak in de raad. En ik zal het maar meteen zeggen. Als je hier in de raad, als je hier op het gemeentehuis een vergunning in een dag regelt, dan weet ik wat jullie als raad doen, want jullie zijn zo detailistisch als wat. Dan ga je dat allemaal uitplussen en dan komen we er nooit uit en dan hebben we nog meer regels. Nee. Ik denk dat jullie dan als raad zelf moeten beginnen, eerst een hele omslag te maken. Laat het over aan die ambtenaar, zet de grote lijnen uit. Ja. Dan ga je al een heel stuk verder. Dat denk ik dat u er gelijk in heeft. We zullen een hele omslag moeten maken. Maar als het in Rotterdam mogelijk is, dan geloof ik ook dat het hier in Dongerendeel kan. Ze zijn daar nou. Ze hebben het daar nu al voor elkaar dat het een vergunning voor inwoners en kleine bedrijven binnen 2,5 dag geregeld wordt. En wat levert dat op? Nou, prima. Ik wilde even op reageren. Met andere woorden, ja, stil even. Ik snap je hem alle jaren waar je willen. Maar ik ga eerst naar Rijn. Nou, Sinterklaas die is West. Wij denken dus dat wij inderdaad voor net eenvoudige objecten staan. Dus dat het shirt, de buurkring mogen, te beginnen bij de riet, te beginnen bij het gemeentehuis, efficiënter werkje, goed contact bij de burger hebben, meer vrijwilligerswerk. Wat de verschijning in stand houden we. Even tussen. Ik kom op dat vrijwilligerswerk naar mij direct waarom. Wat wekken zitten met uitkeringsrechten en alles. Dus dat wil ik later even moeten leggen. Ja? Doe maar. De meesten die zullen inderdaad wat creatiever wezen, maar die creativiteit die begint bij de riet, die begint bij het gemeentehuis. Want als je bezuinigen willen, dan moet je in eigen boezem beginnen. Want anders is het naar de burgertijd is net te verkeken. En we moeten zorgen dus dat wij maar die grote objecten van die 2,3 miljoen, maar we zien dus dat we echt stiepen krijgen in uw omjouwing. Dus geen verherindeling, want dan is er echt een wereld te winnen. Ik kom direct op die vrije Azië van de herindeling nog wel, maar wat spijst u nou, belooft nou de kiezer van die voorzieningen? Van, ik weet het net, we moeten zien hoe het uitpakt
En dan pas, als hij is... Nee, dat gebeurt nooit. Wij weten één ding, dat verschillende objecten van de decentralisatie die binnen door het eerst in kanten en kruiken. Nee. Dus wat dat omgeeft, willen wij net nou eventjes van dit, van de mensen, wat we zeggen, en dat doen we en dat doen we. Nee, wij willen eerst intern goed de zaak evalueren, ook in het gemeentehuis, en zien wat is hier nog te winnen. En dan verder met uw partijen waar we mee om de tafel zitten, zien van nou kun je efficiënter werken, organisatie, misschien wat het wat subsidie betreft een beetje minder. Maar daarmee we moeten extern. Je kan dat de kaaskaafmethode nemen. Ja, nou die hebben we al zo vaak dingen. Volgens mij ben je wel lang onder het einde het ciezel op, maar zit wel in om die kwast nog te schrijven. Maar goed, ik heb ergens een keer een man die vertelde, politiek, die had alleen maar ijdele hoop. Dat is prachtig mooie verkiezingsprogramma's, want elke keer zei het nou, oh ja, we hebben er wel in zet, we willen dit wel. Maar we weten nog heus net of we het al wel weer een maatje kennen. Dus stierst al in de startblokken om een orde te pakken. Viel stiek toch als wethouder een beetje omspruten, maar de 16 jongen is raadslid. Ja, nee, ik zit net als raadslid hier. Ik zit als listloeker van de FNP hier. Oh, jammer. Oh. Ja, maar ik wil even reageren op de IND-vergunning van Esther Hanemaier. Hij was letter 2 heel, hè? Ja, nou, dat is 2 heel, maar dan nog. Ik heb me verdiepen in het geval van Rotterdam. Voor het moment dat het inzien wordt van de vergunning, hebben ze 2 jaar werk gewoon om alles in rij en gelid te zetten. Dus dat in een dag of dat 2 een hele dag, dat wordt hem net. En boven dat rekken ze dan ook een democratisch bestel, want de burger had altijd een recht van inspraak. En dat helen ze net met 2 een hele dag. Schaffen we dat al? Dat vind ik verschrikkelijk als dat zo is. Nee, ik leer het. Ik vind dat is een recht van de burger. En dat mag je dus wel handhaven. Die recht van de burger, daar mag je net omkomen. Boven dat had is riet. En dat wil ik wel even zeggen, een heel soort vergunningen al vrij om. Wij hebben validitievergunningen, daar hoe je al niet meer een vergunning voor. Ventvergunningen, collectevergunningen, alles is al afgeschaft. Dus deze riet had al heel een soort vergunningen. Dus dit in een dag. Dus die hoeven het niet eens meer onvregen te worden. Dus wat dat betreft is het al heel goed. Ja. Maar ook door de bezuinigingen hebben, want we weten dat die 2,5 miljoen er ons zitten komen. En net iemand wat eigenlijk recht steeds van jongens, we gaan het daarop bezuinigen, maar we moeten eerlijk wezen. De FNP denkt dat we het alles inrichten kunnen. Als we zeggen in sportvelden is het best mogelijk om die te privatiseren. We hebben al een voorbeeld van bij Kwik met het Keusgasveld. Dus dat zijn best mogelijkheden om dat te doen. Greenvoorzieningen, we kunnen best zien, en daar hebben we al een heel soort pilots hebben ervan in, dat de green onderhouden wordt door de weekend zelf. Dus er zijn heel soort dingen die het wel kennen. Boven dat vinden wij ook dat wij zelf volle meer inzet plegen moeten op de medewerkers van NEF. Zodat die overheid die sterk kwijt best. Ja, maar jouw voorbeelden werden kennen. En ik wil dat ik de enigste ben die met voorbeelden komt. Ja. Dus ik ben heel benieuwd wat de rest zegt. Want ik waai je de brak maar. Ik val je even op. Ik waai je de brak maar. Ja. Mooi. Dan hebben we een eigen speeltuintje moeten formeren. Een van uw meesken, die zei ik wil dat doen. Gaat naar de gemeente daar. Zei je in de gemeente, ik wil dat hele gebied wel meren. Lietse vergoeding van de buurtvereniging doen we dat. Antwoord? Nee. Maar dat maakt dus juist oors. Ik bedoel, het antwoord met ja. Ik jou even het voorbeeld. Maar boven dat hebben wij een regeling, die is al van jaar en dag, dat wanneer er meent weer in watersteun, dat er een vergoeding veroorzaakt. Nee. Ik heb net hier door het watersteun. Die menen wel. Ik heb door de gewone greenstrookjes bij u voor de door. Ja, maar het is ook helemaal niet slim dat je dat door zonder te vregen hier. Ja, maar wij zijn... Ja. Ik ben bestuurlid van de buurtvereniging, dus kom bij jouw kanaal. Ja, het lijkt wel een beetje... Nou gaat het de goede kant uit, meisje. We kennen nou... Ken ik een BM-kapje zonder vergunning? Ja, 60. Ja. Nee, jouw kanaal. Willem, het lijkt wel een beetje of het om 10.000 euro's. En het gaat niet eens om tonnen, maar het gaat om miljoenen die we bezuinigen moeten. Als ik nou het rietje aanhaakje, dan denk ik van, ik ga nog hier een concreet voorstel. Ik ga een PR-poging van mevrouw de Graaf, en volgens mij ben we er dan nog net. En er is wel instemd
maar een fikse bezuiniging. En bij de perspectiefnota voor het hier is zijn, er moet indringende keuzes maken worden op wettelijke en boppenwettelijke taken. En dan weten wij alle jaar dat hetzelfde boekwerk wat in 2011 op tafel liggen had, dat het weer op tafel komt. En de grote brokken daaruit, dat is het bolwerk, dat is de muziekscholen en dat is ook een zwembad. Ja. En dan gaat het om zo'n ton per instelling, zeg maar. Daar zie je dus, als je daar vast in en dat hebben wij als Dongeredeel Sociaal zijn, dat willen wij in alle gevallen behouden, dan zie je op orenvlakken zie je dat minder dwamatten. En dan zeggen wij, geen grote projecten, en zeker net van die projecten bij je nou dus 2,3 miljoen in steken en de komende jaren nog meer in steken, maar wil je het volstaan maar zien. Dan maak ik naar dikke onderhoud zien, dat is echt een grote brok waar je misschien nog wel wat ontdaan kunnen. Ja. En dan vind ik het van de bühne echt heel makkelijk roppen om te zeggen van we beginnen in het ambtelijk apparaat snijden, want al die mensen hier willen juist die grote projecten houden en externe bureaus weer om het leven in roepen. Maar als Riet hemzelf natuurlijk komt zo bij die. Als Riet hemzelf natuurlijk als ik in de Rietvergadering kom en dat hek de laatste tijd dus een beetje in, vroeger weer dat regelmatig, maar dan zeg ik altijd nog, Jerk de burgemeester zei, hou even raad, jullie hebben zelf besloten dat, niks meer. En toch kom je hem. En toch kom je hem. Ik denk dat ze jongens thuiskomen dat ze denkt, ja, je kan wel wat aanpraten, maar je willen altijd het meer. En nooit die andere kant uit. Nee, ik dacht dat ik correct uitlijn. Ja, nee, maar de Riet hebben we daar de geld op instutsen. En ik ga van oude, en echt weer van oude, ik denk maaien, heb ik een jaar hier aan de gang geweest om een alternatieve begroting te maken. En ben we echt sfeer in de financiën doek van de gemeente. Hebben we ook deadline in november, daar hebben we ook deze zaken in presenteren. En echt weer op het ambtelijk apparaat, daar maak je hem nog eens goed zien. Want wij hebben al een keer 1,1 miljoen euro bezuinigen. Ja, ja. Waarom dat nog een keer? Dan zie je hem in elk geval uw volging om die grote projecten te stoppen. De rekenmeester van de raad, Anton. Ja, nou ja, goed, ik kan alleen maar aangeven dat de VVD kiest voor de kerntaken. Jouke Douw zegt net ook al wettelijke en bovenwettelijke taken. We zijn ervan overtuigd dat het ook een stuk efficiënter kan. De rest, de niet-wettelijke taken, daar blijft natuurlijk wel geld voor over. Want we betalen ook met z'n allen OZB en ook flink wat hier. Dus daar mag ook nog wel wat tegenover staan. Maar dat betekent wel eerst dat en dan dat. Dus dat kan zijn dat een aantal voorzieningen niet weggaan, maar dat daar wat minder geld voor beschikbaar is. Dat zou kunnen betekenen dat er dus hogere eigen bijdragers moeten komen. Mag ik heel kort erop reageren? Want juist is er zijn, er moet indringende keuzes maken worden. De kaasschaaf kent het meer. Dat zit letterlijk in de perspectiefnota voor het hier. Daar hij maar instemt. Dus je zegt van Kim wel wat minder, dan vallen er aanstaan dus gewoon oren als instellingen om. Het is gewoon een hele duidelijke rekensom. Als wij de kerntaken in kaart hebben en we weten wat het kost, dan weten we ook wat er overblijft. En dan is dat het bedrag waar we het voor moeten doen, meneer De Vries. Maar het is ook een stukje efficiëntie, want kijk, we hebben het straks over de zorg, maar er komen zorgtaken bij. Dat betekent ook dat er geld komt om ambtenaren aan het werk te houden. Daar zou je dus ook, als je een efficiëntieslag zou willen maken, heb je dus financiële middelen om daar ook iets mee te doen. Want dan neem je gewoon minder ambtenaren over, of je laat ambtenaren die hier nu werken omscholen om die taken te kunnen doen. Dus daar zit nog wel wat in, omdat er komen taken bij, maar er komt dus ook werk bij, er komen ook uren bij, dus er komt ook budget voor. Dus daar zou je ook iets mee kunnen doen in die efficiëntie. Nou, wij komen over die zorg en over dat budget komen we direct nog. Maar ik wil gewoon zeggen, om Pieter nog even aan te vullen. Ik zit al 7 jaar in de gemeenteraad en wij bezuinigen al 7 jaar lang. Elk jaar weer moeten wij bezuinigen. Het wordt wel steeds zwaarder, het wordt wel steeds moeilijker, maar toch zit er nog voldoende lucht in. Dus, maar je kunt pas een goed oordeel geven van hoe je gaat bezuinigen als je het hele plaatje in beeld hebt. Daarom is de VVD nu ook eindelijk blij dat we nu 3,5 miljoen gaan bezuinigen, terwijl we eigenlijk maar 2,5 miljoen, zodat we keuze hebben. Dat is altijd afgepast. Duidelijk. Dus, en er zit wat de VVD aangaat, en wij vinden dat er voldoende lucht in zit, maar dat is de manier hoe wij tegen die begroting gaan aankijken. Ja, en dat daar dan een aantal voorzieningen wat onder druk komen te staan, dat is helaas, maar dat gebeurt, want de financiële middelen worden gewoon minder. Prima. Laat wat? Ja. Als inderdaad iedereen naar ons luistert. Ik wil eens even gewoon op systematiek. Als ik nu kijk naar de begroting die in november door het college inderdaad is neergelegd. Daar kwam gelijk de coalitie met een motie. Maar we hebben het niet... Nee, ik geef even aan hoe het hier dus loopt. Ja? Dat betekent de oppositie werd buitenspel gezet.
En als je inderdaad samen staat voor de uitdaging van de komende jaren, zul je de oppositie, hoe dan ook, in welke vorm dan ook, mee moeten laten praten over deze uitdagingen. Niet aan de kant schuiven, dat is punt 1. Democratie. Het tweede is dat we zeggen van, ik heb de jaarrekening helemaal doorgeplozen. En her en der zit ruimte in, maar dan praat je over kleine bedragen. Maar de grote bedragen, we moeten geen belofte doen. Ik val je even in de reden. Nee? Ik ben bestuursleider. We hebben het over hoe houden wij voorzieningen en dergelijke dingen in stand. En we hebben niet het hele verhaal over de begroting, want dan pakken we alles. Dus klaar naar die voorzieningen, houden we dat in stand. We moeten zoveel bezuinigen. Taak van de Raad. Hoe doen we dat of doen we het niet? Waar we echt kunnen, in overleg met de dorpsbelangen voor de dorpshuizen, onderhoud inderdaad, waar u net zei op de Brokmei, graag doen. En dan kerntaken uitvoeren op de juiste manier tegen min mogelijk geld. En dan bedoel ik ook een goede inkoper. Een goede inkoper die zijn geld weer terugverdient. En niet alleen voor zichzelf, maar voor de rest van de gemeente. Ander punt is, wat wij ook graag aan de orde willen stellen, is de verkoop van Kabel Noord. Daar hebben we nog aandelen van. En dat is een punt dat we zeggen van voor de komende jaren kunnen we daar naar kijken om dat geld inderdaad ook in de gemeente weer neer te zetten in plaats van in de grond. Een tweede stuk is, als we praten hier over een muziekschool, ik heb de jaarrekening helemaal nageplozen en dan zie ik alleen maar kosten. Ik zie nergens dat het lesgeld van de leerlingen weer terugkomt als baten in de jaarrekening. Dat zijn toch hele vreemde dingen. Ik bedoel, de kinderen hebben daar muziekles. Ik zie wel heel veel muzikanten in de korps. Ik zie heel veel dit. Nou, dat is onbetaalbaar. Ja, dat moet blijven. Dat moet blijven. Maar dat betekent ook dat inkomsten, die kinderen betalen ook, of de ouders, dat geld moet weer terug te zien zijn in de jaarrekening. Ik kan het niet vinden. En ik heb de hele jaarrekening nageplozen. Dat geeft aan, als we dat met z'n allen kritisch gaan doen, de jaarrekening doorgaan lopen van waar kunnen we inderdaad nog geld hebben. En daarnaast de reserveringen. Ik zie overal potjes staan. En of daar echt op de juiste manier, wat doen we ermee? En afschaffen inderdaad van de gelden voor de Westelijke Rondweg en Zuid-Ier-projecten. Als je een keer beluistert, hoeven we geen 2,5 miljoen te bezuinigen. Nee. Maar hebben wij genoeg mogelijkheden om het eruit te halen. Minder uitgeven. Ja, minder uitgeven, maar we hebben genoeg mogelijkheden om dat allemaal dus wel waar te maken. Ja. Zonder dat er... Ja. Dat is in kort... En dat is lariekoek. Dat is geen lariekoek. Ik heb voorbeelden genoeg. Die kant nog iemand die er wil reageren? Nou, ik moet nog wel even wat naar de heer De Vries zeggen. Gingeren de projecten zeggen. Nou, maar daar komen we direct over, Pieter Graag. Nee, maar één op reactie van De Vries. Nou, momenteel is er net iemand die grote projecten verkondigt. Joost, dat krijgt wel. Maar volgens mij dromen je nog geld niet. Want je wil halve dan zee. Prachtproject. Er is net één eer in de rier die ooit zei dat het geen mooi project is. Maar Joost zegt al, ja, maar dan maar het financieren. Nou, zou ik denken waar je echt wil bedenken. Volgens mij zit je in dat situatie van Paulus en Saulus, maar dan zit je nog in de blinde periode. Want ik wil graag een realist voor meer oren. En Jo wint de eerste die bezuinigen worden in ambtenaarderij in 2011. 10%. Dat wil je ook bijdragen. En verder hebben we nooit wat van jou gehad. Meneer Braaksma, jouw broek altijd hele grote woorden. Ja, ik weet net dat jou dat helemaal ziet. Maar waar het om gaat is, jou zegt nou een heel soort de bek. En ik ga onjong dat wij Holvert ons een mooi plan vinden en dat er het wetenschap en de provincie echt groot vaststander van is. En dan vind ik echt dat die daar meer dan ooit in mooi participeren, maar echt in yield. En dan kan dat misschien terug in, maar wij hebben geen yield. En ik weet niet dat jou dat al opvallend is, maar er is geen yield hier in deze gemeente. En we moeten 2,5 miljoen bezuinigen. En jou hebt wel instemd met dus, de eerste fase van de Zuid-Ier. En jou hebben daar voor yield 2,3 miljoen voor vrijmaken om dat de komende jaren te doen. Ja. En dan moet er aanstaan nog een keer minimaal zo'n bedrag bij. En dat yield hebben we helemaal net. Mooi. En als dat er net is, dan jou het ook net uit. We gaan mooi allen. En jou had er altijd een grote voorvechter van was voor het Zuid-Ier-project. En als je een beetje helder rekening kent, dan weet je ook dat wij er het dongerdeel beter van worden. We zwaar van een stukje werkgelegenheid. Een stukje achterstallig onderhoud zou je te nemen, dat we het even in de water bracht. Maar we besparen. Ik altijd vaststander. We houden de 2 rijen toon van Noord. Waar ik altijd groot voor ons vaststander van West ben, is van het korken. En het korken, dat wie in al die projecten die de sociaal-economisch de boel versterken zullen. Dat wie een pakket, let op, van 70 à 80 miljoen, maar in westelijke Roemwaai en alles erop en eromheen. Daar is nou een heel liet stukje van oerbeleid en daar betalen wij liekevolle yield om, als dat we voor dat hele grote pakket betalen zullen. Dus ik heb respect voor de wethouder in het college, dat ze zwaar gaat dat er €100 miljoen dit gebied binnenstroomt. En daarom hebben we 2,3 miljoen investeren. En dat hier oorzaak maken. Ooit zien we 2,5 miljoen weg. Dus realistisch. Omdat er al achterstallig onderhoud weer en daar hebben we net ja, en Johan mooi zorgen dat al die potjes van de reserve hierop geen bent. Er is nooit een onderhoud. Er is nooit een onderhoudsplanning West.
Op orenplakken weer de oorlog wordt het heel iets beetje rustiger. Ik ben nog heel rustig. Ik snap wel dat het hart wat harder slaat, maar zo doen we het hier niet. Nou, ik wil nog even, laat het heel kort. Nou, ik denk dat de laatste twee een heel duidelijk punt hebben aangeroerd. We halen straks geld uit potjes wat niet is gereserveerd. Dat betekent voor de walbeschoeiingen en het bagger is geen geld gereserveerd. En dat is met heel veel dingen zo. Er zitten veel potjes waar wel geld gereserveerd is. Dat is echt zo. En dat zeg ik, als we dat goed doorlopen, zien we alle fouten van de gemeente. Er zijn er vele. Dat geld is besteed, dat weet ik. Maar goed, gaan we. Een ander moet dat maar besteden. Pietje. Nee, het klopt helemaal net wat je zei. Het klopt helemaal niet, want die potjes die dus opscannen binnen, die ben al hier in reserve gaan. Dus als je heel goed zijn naar een begroting zien kennen, dan hien je dat ik zien ken dat het er gebeurd is. Dan hien je dat even zien. Ik laat je uit. Wat dat zei ze dat wij het bagger betalen moeten. Als je goed oplet hebben, dan weet je dat de provincie je bagger in geeft. En daar kunnen wij niks aan doen, dat doen ze gewoon. En als wij dan de walbeschoeiingen net versterken, dan doen we ons culturele erfgoed, de balwerken, die vallen dan gewoon in het water. Dus dat is gewoon een realiteit. En die reservering, dat zei ik nog krijg, die potjes die op binnen in de reserve gaan, dus die binnen het voortrekken. Dus daar halen wij dus nou geld weer uit om die beschoeiingen, dus het klappen toch in op in. Maar ik vind gewoon dat jou dus de weer die dwolfsezen maakt en had je zei van jongens, ik ga 2,5 jaar lang heb ik geweest, dan had jou die discussies gehad en dan weet je dat de heer Braaksma het zijn had, het stutsen in de gelegenheid hiervan. Prima. En even om jouw cadeau. Dan hier er net 2,5 miljoen, maar dan hier wij echt volle meer investeren moeten. Echt in het kwarkedakkum. En dat is net 2,5 miljoen, maar dat is dan over het 10 miljoen waar we daar nog investeren moeten. Want daar hier wij die zo'n ton voor reserveren. Dan is dat in het verliezen, is dat een heel loos voorstel. Ja. Wij binnen voorstander, Nederland van bestuurding mee, echt van investering. Maar wel op een verstandige manier investeren. Wij denken aan dorpsontwikkelingsmaatschappijen. En dat betekent net meer te vol in grote projecten, maar in lietse projecten die door de dorpen droegen binnen. Want we denken dat derde tak omsluit, daar kan nog een wereld voeren worden. En wat de studie betreft, daar is een rietsbesluit. En wat andere grote projecten betreft, daar moeten we nog eens even goed over denken of we dat tot was zullen. Hester? Als je 17 miljoen deze kant op krijgt met die investering die wij moeten doen. Als je ziet naar de werkgelegenheid, wat het ook in de toekomst op gaat brengen. Wij hebben er best heel lang over na moeten denken als CDA. Maar deze kant wil je niet laten lopen, want je krijgt het geld niet als je zelf niet investeert. Nee, dat is altijd het verhaal. Maar ik ga toch nog even naar wat anders. En dat is ook een heikel punt, maar redelijk kort. Er is een actiegroep in Friesland bezig. En die wil bij ieder dorp schone energie, oftewel een windmolen. Ik weet niet hoe lang of de discussie in Dongeredeel gaat over windmolens. Holderterpolder, Metselwiersterweg, geen solitaire molens, noem alles maar op. Het is een ellenlang punt. Is dit niet een prachtig iets? Want we slaan 2 vliegen in 1 klap. Eigen energie, geen gasboringen meer. Minder zwargen, geen bodemdaling. En linksom of rechtsom, dus schone energie. Ja. Ik zeg, ieder dorp 1 of 2 windmolens. En ik weet dat jullie daar allemaal achter staan. Ja. Nou, coachie. Morgen kan een prachtig stuk daarachter. Daar in het vroegere, waar ik vroeger eieren zocht tussen Ajem en Morra. Nou, een prachtig gebied met windmolens. En dat waait er altijd. Het waait er heel erg. En het zakt er niet, maar als je gas weghaalt, wordt het nog dieper daar. En met die windmolens heet. Nou, ik moet dus als eerste er iets over zeggen. Je bent voor of tegen windmolens. Wij zijn tegen windmolens. Ik zou zeggen, als je energie wilt op gaan wekken, doe dat met zonnepanelen. Doe dat met aardwarmte. Maar toch zie ik ook wel die plannen van de dorpen tegemoet. Maar wat is nou... Je doet het met zonnepanelen, doe het nou met aardwarmte. En waarom doen we nog niet met dat ding wat hier altijd is? Ja, want als ik naar school vroeger moest, ga ik altijd in de wind op. Tegenstrijdig als je zegt van, we zijn... dus dat ding waait altijd. We willen juist die solitaire windmolens opruimen, hebben we gesteld met elkaar, hebben we besloten. Dus dan zou ik heel graag die voorstellen willen zien. Hoe dat eruit ziet, want het gaat natuurlijk over het beeld van een dorp. Hoe is het zichtbaar? Dus de plannen zien we wel tegemoet, maar in principe is het
Kom je wel eens bij Urk langs zo naar Lelystad? Ja, heel vaak zelfs. Vind je dat nou zo'n raar gezicht? Als ze daar Nee, nog helemaal niet, maar dat is geen mora. Dus dat is het grote verschil. We hebben ook nog zo'n stukje zee. Hè? Nee, Pieter! Ja, nou wij als Algemeen Belang Dongerdeel, die staat heel duidelijk voor de dwarsmeet. En wij zullen aan alle kanten stimuleren dat, op dat soort energie. En ook voor de windmolen. En ik zou het zelfs heel mooi vinden dat elk dorp zijn eigen molen krijgt. Dat het rendement, dus ook nou dat het dorp taak wordt. De bindplakken die krijgt per dorp meer dan €20.000. Dat is daar juist de structureel yield. Rijn. Ja, wij binnen voor initiatieven uit het dorp. Als het draagvlak is, ben we er vlak voor. Alternatieve energie, hoe dan ook, zinnenergie, windenergie, maar dat wordt wel inpasbaar. Het moet wel in het landschap passen. En ik denk dat dat een wichtig punt is. Er moet draagvlak wezen. Hoe denken de mensen erover? Hoe die windmolen? Iedereen is voor, maar dat het in de achtertuin is. Dat is de discussie. Hoe hebben we het erop bij de silo's? Ik kan me dat nog herinneren. Het past net in het beeld, past net in Noord-Friesland. Ze stonden en we praten nergens meer door. Het is een gewenning. Nee, maar je kent het, wij zijn er vlak voor, maar we moeten wel draagvlak hebben bij de meesten. Want die meesten, die moeten het in die windmolen oorzien, dus die moeten het echt wel wollen. En er zit natuurlijk ook een aspect in van dat energie, de opbrengst naar de meesten daar zelf gaan. Want die dorpsontwikkelingsmaatschappijen, die moeten dat invullen. Prachtig mooi, maar van alle kanten bezet. Esther, ik dacht je omarm je dit, want gasboringen willen we wat op chin. We willen geen grenzen toestaan, we hebben dit. Je omarmen dit. Nou. Wij zijn inderdaad voor duurzame energie. Dat vinden we heel belangrijk, ook voor de volgende generatie. Ik kan mijn kinderen niet uitleggen dat we wel voor duurzame energie zijn, maar geen verantwoordelijkheid daarin willen nemen. Dus wij zijn voor duurzame energie. En windenergie, dat ligt nu bij de provincie. Er zijn 3 initiatiefgroepen die zijn aan het kijken. Ik onderbreek je even. Waarom heeft de provincie dit overgenomen? Omdat jullie en met elkaar als raadsleden er nooit uitkwamen. Nou, wij zeggen, nu ligt het bij de samenleving. Die initiatiefgroepen die zijn aan het kijken, waar kan dit in Friesland? En inderdaad, als er hier draagvlak voor is, dan zeggen wij van, als de samenleving het zelf wil, dan zegt het CDA, dan is het goed. Maar wij leggen het nou terug bij de samenleving. Ja. En daar zal ik ook naar luisteren. Als er ergens windmolens moeten komen, dan ga ik daarheen om te vragen, wat vindt u ervan? De burger beslist. Absoluut. Jouw cadeau. Ik begreep even één ding net. Ik wil eerst even uitlezen hoe ik erin sta. En dan zou ik graag een vraag stellen worden om het CDA. Want ik ga van de week wat andere dingen lezen over de CDA, de provinciale steden, die volgens mij van die windmolen bij het dorp winnen. Dus en ik begreep nou dat het CDA hier dat anders doet. Maar eerst maar even, want Dongerdeel Sociaal, wij werken hier met GreenLinks. En als soms zeggen ze, dan ben wij voort voor alles wat maar met duurzame energie te maken heeft. Maar ik ben in het dossier doekt en ik ga eens even goed zien hoe het zit. En GreenLinks, die zei, als ik wil wat voor opstingend in dat stuk, die zei van, als het juist naar windmolen, dat is heel onrendabel. Er moet een heel soort subsidie bij om dat rendabel te maken. Ook in Europa zeiden ze van, komen we daarbij waarom om die subsidie nog langer te verstrekken. Ja. Dags zei GreenLinks, altijd aan mat, denk dan ook om de natuur. En door dus windmolen op zee en door zonnepanelen en energiebesparing en isolatie en dat soort zaken naar belangen. Waarom? Er zijn nog een heel soort ontwikkelingen. Het gaat om zonne-energie en daar kan volle meer mensen van profiteren. Ik huishoudens zelfs, zonder dat je daar mooi elkaar in de manden wat maakt. Ja. En als je het hebben over isolatie en over energiebesparing, daar kan ik uw bouwbedrijven heel soort van profiteren. Maar ho even, ik val je even in de reden. Mijn duurzaamheid net wat geld kost je? Ik zei dus, die windmolen dan graag op zee. Ja, nee. En daar zul dan zeg subsidie bij maken, want dat is nou het verhaal. Alleen dan zul dan echt naar de natuur en nou zie je op een landschap en toch dus de zonnepanelen op land. Dat is een heel duidelijk standpunt en dat is echt wat nou in Europa overgenomen wordt. En echt die subsidiestroom die droeg je aan op, ben ik bang. Dus ik denk dat ik vind het mooi, maar... Eén vraag dan naar de Vrije Staat. Als een dorp zelf graag wil, een dwarfsmolen, daar hebben we het nou over. In maat en schaal die bij het dorp past. Ben je daarvoor of tjen?
Ik zat met de Fries daar. Ik denk dat je even zin naar wij krijgen zo dat je een langskip en ik denk dat je naar de schaal van Samoenen zin moet. Het andere verhaal is even, en dat snap ik dus net bij het CDA, er luidt een vaststel van CDA Dantemediel en die hebben het over van die hele grote windmolen en die bent 200 meter hoog. Hè? Weet je hoe hoog de Acmea Tour is? Die is 115 meter. Dus dat gaat nog een keer haast dubbel op. En dat was de size van Delzet in een line van, steeds met mij die heespanningsmasten bij Rensmegeest. Dat is het voorstel wat nou in het bestemmingsplan van Dantemediel staat. En CDA je zei van we willen die dingen net. En CDA provinciaal zei ook van wij willen overal zo'n moenen. Maar de provincie? Dus ik snap hem niet helemaal. Misschien kan mevrouw Hanemeyer de provincie besluit over het jaren naar meneer Jouke Douwe de Vries. Ik roep even in herinnering, september 2010, toen hier in jouw het keren kan, toen hij je fractiediscipline instelt bij jouw eigen CDA-fractie en hij ervoor stemt om dus bij de Lauwe Zeewij size van die grote gigantische moondel te zetten. Dus je bent een mooi eind. Ik weet net bij jou dat wij hebben en wij die informatie wij hebben en dat wij hier het in het coalitieakkoord hebben dat zijn dat het op zee moest. Toen moest er in september 2010, je mij het zien. Misschien kan Lama Dijkstra helpen, want die had, volgens mij, action. Toen is het besluit vallen hier dat het dus ruimte weer voor. En daarna is het provinciale beleid klaar en die had er een streep gezet. Maar jou hier toen fractievoorzitter en jou hebben toen de fractiediscipline ik zoek het notul er even op maar het is gewoon echt klinkklare onzin wat mevrouw. Ik weet net bij wat wij hebben in het verkiezingsprogramma. Ik kan erop nazien in 2010 van het CDA stier je gewoon van dat we die dingen het les op zee hebben wonen. Dus ik snap het bij het net maar je houdt er maar instemt dat ze hier gaan. Heel kort en dan Anton van der Haar, want wij kijken naar de klok en dan is het publiek aan de beurt. Duidelijkheid, geen windmolens. Geen subsidie naar windmolens, klaar over. Wij willen inderdaad dan, als we praten over subsidie, zou iedereen die ook gasaansluiting heeft aan huis ook subsidie moeten krijgen. Wij vinden dus niet inderdaad windmolens om verschillende redenen, omdat het meer kost dan dat het opbrengt. Dat is één. En tweede is inderdaad, vinden wij beeldbepalend inderdaad in streken. Zeker een mooie Noordoosthoek van onze gemeente. Jo, bent je in alle subsidies, begreep ik? We zijn inderdaad tegen heel veel subsidies. De nut en de noodzaak. En als je praat over windenergie en inderdaad het verhaal van Braaksman bij elk dorp dan een mooi ding neer te zetten, dan ben ik benieuwd wie dat gaat betalen. Ik heb er geen geld voor. Het dorp zelf, hè? Het dorp gaat het betalen. Zelf. Die legt inderdaad zo'n ding kost. Het dorp bepaalt. Tussen 500.000 en 1 miljoen. Goed, je bent. Plus onderhoud. Ja, maar dat is voor het dorp. Wat jij bent tegen. Ja. Anton. Nou ja, laat ik vooropstellen dat de VVD met name ook provinciaal, maar ook lokaal gewoon tegen windmolens is. Want het zijn subsidieslurpende apparaten. Kijk, wij zijn niet tegen subsidie, maar dan wel tegen stimulering. Want uiteindelijk de energievraagstuk wordt opgelost als energie gaat renderen. Het geeft schade aan het landschap. Rijn geeft aan, de landschappelijk inpasbaar. Rijn, een windmolen is niet landschappelijk inpasbaar te krijgen. Dat lukt je gewoon niet en dat gaat je nooit lukken. Maar de schade die het brengt aan ons prachtig mooie open landschap. De schade die het heeft op de toerisme, de schade die het krijgt op onze werkgelegenheid, die zal gigantisch zijn. En daarom is de VVD tegen het plaatsen van windmolens. Ja, heel kwart, want ik krijg ruzie met de bodem. Maar goed, mijn naam neemt, wil ik ook even reageren. Net langskippelijk in Pasbaar. Nou, ik kom regelmatig in de buurt van Haas. Nou, daar staan een prachtige windmolens, Njonke de Diek, mooie lijnopstelling. Lelystad, prachtige lijnopstelling. Nee, maar wij ben hier in Dongerdiel. We hebben een geweldige romme gemeente. De vraag die nou naar water komt is er een plak te bedenken en te zien wat draagvlak is, wat een lijnopstelling van windmolens komt. Maar ga nou eens naar een ander alternatief. Want die windmolens op zee, daar zul je van Schiermer de Kool, daar zul je echt zin hoor. Of Ameland. En daar ben ik net zo blij mee. En wij sluiten dit nu. Want het is een herhaling van wat je correct verteld hebt. Wie? Hij steekt daar net om? Nee, laat me het ja, natuurlijk nou wat je. En toen heeft het west. Ja, ik ga even interrumperen. Maar het standpunt weer wel duidelijk. Voor mij is het heel het steeds nog. Ja. Nou, wat ik vind is dat we vierste min gebruik maken van een mogelijkheid hier in Dongerdiel. Had ik zorg nu al die grote stallen die wij hier hebben. En dat we die nou eens vollezen met zinnepanelen. Maar je eens even zien wat voor energie wij opwekken kunnen. Als we zorgen naar de zinnengrijden die we nou met waanden binnen. Dat mensen die mij participeren kunnen. Denk ik dat dat een beter alternatief is dan ons loonskip te vernielen, maar die grote windmolen.
Geen windmolens, zonnepanelen. Nou, waar van het publiek? Willem, ik ga een vraag nog stellen, dan ga ik nog je een antwoord op krijgen. Toen waren even refereerd aan wat ik in het verleden zei hier, maar ik ga een vraag stellen over de 1200 meter hoge windturbines in lijn 1200 meter op de Geest. Bij de Geest. En dat is een plan en dat is toch de CDA Dantemendeel in het bestemmingsplan van Dantemendeel. Dantemendeel is iets anders, dacht ik, dan Dongerendeel. Dat was CDA Dantemendeel, dus ik neem aan dat je hem ervan op. Dantemendeel neemt zijn eigen keuzes, hij maakt zijn eigen afwegingen. CDA Dongerendeel maakt dat ook. Je bent dus ik tocht, toen ik naar Dan Water hier in een landje pik. Want ik zeg een woordje Dantemendeel. En ik mikte even met mijn rechteroog. Dat stond in Dantemendeel. Ik denk, de herindeling zit eraan te komen. Ja, daar zullen we het op houden. Die boer die was zo vrij en die zei, Esther, zet toch dat bord daar neer. Ja, maar in Dongerendeel. Ja, nou was het Dantemendeel? Ja, hij staat in Dantemendeel. En het tweede punt, ik plaag je toch even. Ja, daar droomde ik dus van, Ik meende dat wij raadsverkiezingen hadden en ik kom een bord bij de slagerij tegen en er staat een zekere meneer, die ik nog van zo tot zo heb gegroeid, Ale van de Ploeg, uit de gemeente Dantemendeel, op jullie verkiezing. Ik denk, ja, we zijn toch bezig met een herindeling. U bedoelt dat hij op onze poster staat? Ja. Hij staat achter mij. Ja, maar ik ben verkiesbaar hij staat niet op... en hij steunt mij en ik steun hem. Oh, dat is een mooie uitleg. Ja, toch? Hij is vaker tegen je gezegd, denk ik. Nee, u bent de eerste. Nou goed, ja. Wie van het publiek heeft over wat er nu gebeurd is nog een vraag? Dan mag die achter de microfoon komen. Schroom niet, maar kort. Ik heb wel een vraag. Aan wie? Ik ben Carla Eickhout, inwoner van Dokkum. En mijn vraag gaat eigenlijk naar alle verschillende partijen. Er is een belangrijk item en dat is namelijk het vrij parkeren. Ja. Maar wie gaat dat betalen? Waar wil men de gelden vandaan halen om dat te realiseren? Want het zorgt wel dat er een tekort komt in de begroting. Ik kan je één antwoord geven. De automobilist niet. Nee, oké, maar wie dan wel? Wie betaalt het vrij parkeren? Begin bij... Die hebt gewoon in de algemene middelen te komen. Wel betaald parkeren, maar als je wat koopt, krijg je het parkeergeld terug. Van wie? Dus van de ondernemer. En die moet het weer verrekenen. Ik ga het niet te ingewikkeld doen met de gemeente. En daar gaan wij een uitvoeringsplan voor bedenken. Dus je gaat betalen. Je gaat naar de gemeente, je koopt wat. Nee. En je levert het bonnetje in bij die man. Die man moet weer naar de gemeente om het van de gemeente terug te krijgen. Ik zei, wel betaald parkeren, maar als je wat koopt, krijg je het parkeergeld terug. Dus gratis parkeren voor de consument komt ten goede van de detailist. En het uitwerkingsplan voor de uitvoering gaan we in de volgende raadsperiode... Nee, maar hij krijgt het terug van de winkelier? Van de gemeente. Van de gemeente? De automobilist krijgt het geld terug van de ondernemer. Ja. En de ondernemer, wij moeten nog wat bedenken om... en daar gaan we nog bedenken? En daar gaan we over praten. Dus, ik snap het. Ja, en dat is in 2018? Nee, dat wordt heel zeer binnenkort als mevrouw de Graaf gaat evalueren. Ik vind het een hele moeilijke regeling, coachje. Rijn. Wij willen graag van de bureaucratie hoor, dus dat is net een goede optie. Wij willen graag uit de algemene middelen, want wij willen dat koopgedrag hier in die mooie stad Dokkum graag stimuleren. Want anders gaan ze naar Kolm of naar Moord. Dus gratis uit de algemene middelen. Esther. Ik ben het met mijn vorige spreker eens, algemene middelen, ja. Maar ik vind wel evaluatie, moet ik nog even noemen. Die komt in april. Oké. En dan... Maar ik moet wel even zeggen dat er dan wel even 3 ton meer bezuinigen worden moeten. En dat we de keuzes om uit zien maken. En dat het ook pijnlijke keuzes worden kennen. Ja. En dus de smat wat ze in oorsteen. En nou ja, we hebben straks al bezuinigingen hoor. Ik zal net weer herhalen. Nee. Maar wees maar eerlijk, er moet een 3 ton meer bezuinigen worden. Prima. Ja? Nou, wij hebben inderdaad naar gekeken wat de opbrengsten zijn. €760.000. De kosten voor het parkeren
zijn 650.000 euro. Dus het is geen 3 ton wat er een verschil is. Uit de jaarrekening, vaste cijfers gecontroleerd door de accountant, praat je inderdaad over een verschil van 110.000 euro. Dat zou uit de algemene reserve kunnen komen inderdaad te gebruiken. Uit de algemene reserve of de algemene middelen? Dat is dit zou inderdaad, want als je uit de algemene middelen gaat doen, dit is iets wat je inderdaad niks voor binnen krijgt. Dan moet je uit de reserve halen. Het is een verschil uit de algemene reserves of uit de algemene middelen? Algemene reserve. Ja, wat de VVD betreft hebben we wel al veel te lang van de parkeerders en van de middenstanders geplukt. Dus het wordt nu tijd dat we dat binnen eigen begroting gaan oplossen. We krijgen voorstellen voor 3,5 miljoen, we moeten 2,5 miljoen bezuinigen. Dus er lijkt ons wel voldoende ruimte om daar ook dat geld te vinden voor, voor het verschillende parkeren. Jouw cadeau. We weten nog altijd net bij het van partij, maar ik kan nog geen concrete voorstellen net. Wij gaan zijn, er komt een evaluatie aan van het parkeren. En ik krijg het idee van dat het al duidelijk is. Dat willen we heel graag weten van hoe de mensen daarin stenen, maar ook de ondernemers instenen. Dan willen wij maar die ondernemers zien wat we dwang kunnen om het verkeersparkeren in alle gevallen op een rode parkeerplakken te behouden. En dan nog zien naar de mogelijkheden om dat ook in de binnenstad te doen. En dan zien we al je alternatieven simmatten. En dan zul je echt simmatten naar de kosten. En ik wil wel even voorrekenen, meneer Dijkstra. Nee, wat kwaad. Nee, want heel kwaad, want dat is goed voor de discussie. Want het klinkt nou... Jawel, maar ik moet ik onder die denken. Ja, maar dan, het is wel cruciaal. De kosten die dus neemt worden, dat zijn kosten die blijven eerst steken. En dus als je dus minder inkomsten had, dan zal dat kan het beste strijden ton schelen. Dus maar daar maken we wel heel toe naar zien. Mooi mensen, dit was het. Het luik gaat over de bodem, want anders duurt het te lang. Ik weet niet of de burgemeester nu hier wil komen. Of dat u naar afloop wil. Naar afloop? Prima. Mooi, ik wens u wel een smakelijk pakje koffie. Ja, en we zijn hier met... wel voor 9:30 weer. Voor 9:30. Dan mag het een op.